Na 7 uur kwamen er volgens het Israëlische leger zeker 17 raketten op Israëlisch grondgebied neer. Daarvan werden er 2 onderschept. Israël reageerde met een bombardement op de Gazastrook. Daarbij is een jongen van 10 om het leven gekomen en zijn 6 mensen gewond geraakt. Premier Netanyahu zei direct dat het leger hard zal terugslaan. De bestuurder van de speedboot die betrokken was bij het ongeluk op de Vinkeveense Plassen had te veel gedronken. Dat blijkt uit een bloedtest van het Nederlands Forensisch Instituut. De speedboot botste zaterdagavond tegen een sloep en 2 mensen die in die sloep zaten kwamen om het leven. Voor het eerst sinds 2006 is er dit jaar geen symfonica in Rosso. Concertorganisator Mojo kan geen hoofdartiest vinden voor het muziekspektakel. En ook kan Gelderdoom in Arnhem niet voldoende dagen worden vrijgehouden en hebben orkestleden andere verplichtingen. De concerten met bekende artiesten zijn elk jaar in oktober in Gelderdoom. Het weer dan. Geleidelijk breiden de buien zich uit over het hele land. En daarbij kan het vanmiddag ook onweren. Het is 23 tot 26 graden. Morgenochtend regent het nog, maar 's middags breekt de zon door. En dan wordt het 23 graden. Dit was het NOS Journaal. Het Frieskenijs bij Omroep Friesland. Het Openbaar Ministerie stelt geen vervolging in een lid van Algemeen Belang Ameland voor het ronselen van stemmen bij de laatste gemeenteraadsverkiezings. Burgemeester De Hoop van Ameland die in maart onjefte na een melding over het ronselen. Maar justitie kan net genoeg bewijs vinden om de vertochten te vervolgen. De zaak lag gevoelig omdat de partijen Algemeen Belang Ameland en Ameland 82 liekevolle stemmen kregen. Uiteindelijk had Ameland 82 met het CDA en de VVD een coalitie vormen. In Friesland binnen er volle rietskwallen kwam, zei rietinstructeur Dick Hielkema. Zelfs had er al meer dan 30 jaar een rietskwallen op het Jereveen. En hij zegt dat er de aanronde jaren een wildgroei aan lietse nieuwe rietskwallen west had. De aanronde jaren binnen soort Friesen zonder werk oplaten rietinstructeur op kosten van het UWV. Dat is een probleem, zei Hielkema, want de worden hield iets minder rietexamens aan. Boppen dat zo'n grote groep rietinstructeurs die het vanuit de bijstand komt net echt interesseerd wezen in het werk. Nevens Hielkema stagneert de groei in het aantal rietskwallen nou wel. Van het dak van de Doniahal in Sint-Niekbe vannacht 18 zinnenpanion stellen. Het gaat om panion van oordeel bij 1 meter. Het tjoegen had een zwarte bestelbus met dubbele cabine rijden sjoen. Zo'n 6 mensen in die bus zitten ha. De gemeente De Friese Maren had als eigenaar van de sporthal onjef te dienen. Neven ze wut vierder kind de skiën oprinnen ontwold 10.000 euro. De politie onderzoekt de zaak. Rico Scholten van Dordrecht komt morgen op een fiets naar de wedstrijd Jereveen-Dordrecht. Naar de promotie van zijn club al rond het seizoen zou hij daar op een fiets naar de eerste uitwedstrijd van zijn club te gaan. Werd hij dan ook bij zijn zoer. Scholten zet manier om 6 uur aan bij het stadion van FC Dordrecht. Hij verwacht het goed 10 uur te dwan over de 196 kilometer. Scholten hoopt dat zijn fietstocht de spelers extra motiveert om het seizoen goed te beginnen. De loft berint hield iets meer. Het is zo'n 24 graden. Bij een matig wind uit het zuidoosten. En vannacht hebben we ruim. En er is kans op tonger. Morgen is het droog en dan is het 22 graden. Tijd besparen op onderhoud van uw gazon? Dat kan met een robotmaaier van De Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van De Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Bakboord! Voor een Peugeot van Haima en Hielkema. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een grut pak van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen, op maar liefst 68%. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hij. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boeten, Post en Jereveen. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een gewoon bureau. Wolle een mooie dijvoet van joch net 80 euro. Hier is een sloep voor een warlijke overstedentochtroute. Jo starten vanuit het hert. Bedaar. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartocht. Zoek op sloepverhuur Noordfriesland.nl.
Waar had het grootste 55-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij. En komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. Nou toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gedienden, raambeklaaiing, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, matvoet. Nou mijn kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaaternieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Even naar de zon? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €390. Expert begrijpt het. Hey, wintersporter. Een jachtavond dicht bij Hoers en rap naar de Ierselmarkt naar de Nije Sloers. De Kuilaar is het perfecte stee voor Lietse en Gruttenboorten. Min waar, ontdekt zwembad en orenluxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaar.nl, Koudem. Wiersma Tenten en Partyverrier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Wat dan rookte net krijgt waarom van het Ameland, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stukje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermarkt. Ajo, lekker slecht. Bennerie de Boer, goed en het joer. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Het is Simmer in Friesland. Simmer in Friesland. Bij Roelof Lausma en Tiete Seyens. Het publiek zit er vol spanning klaar voor en onder omstandigheden zullen je het net lezen, maar maakt je het inflateke, dan kan het hele klassement op een kop zetten worden. De 6e wedstrijd van de IFK's bij de Lemmer die zit op het punt van begin en Gjalt de Jong en Aukie de Hoop die volgen dat voor u. Ja, het is na 1 minuut. En dan is uiteindelijk, zeg maar even tussen de 4 minuten en het nou dadelijk het startschot, is de Wien niet een krap aanhellen. Ik heb bij Tony Brundel en Lies Broekrifke in het zeil zitten zien. En wie steven nu nou met gang de raadroek op de startlijn aan, maar dan is het toch nog een 40 seconden. Ja, en dan bing bang, maar schaffele gang het die de hinnen zakkenballen, dan weet ik dat net. En dan beziek het de strijdber, die beziek het stuurboord en voet te gaan. Ja, maar dan leidt hij er dan show een hele minuut. Henk kan een beetje mij gaan. Ja, nou show dan de statonnen net meer. Dan is de strijdber had een valse start. De strijdber en van de Hannegin startschot het in meer dan 15 seconden. En daarachter leidt zeker Heerskop. Die leidt ik stuurboord. Maar dan komt hij de raadroek met gang onder de linetro en die leidt bakboord. Ja, en we maakt zeker dan hinnen. Ja, die kennen het oors mat misschien de gang wel oppakken en ik val starten. Want hij afkende er naar onderdraai. Dat wordt spannend. Dat wordt heel spannend. Henk, dat is het schot. Zo ik naar het startskip. Dat is zeker een valse start. Nummer 16. Dan is dat alleen maar de strijdber. Dan koos zeker Heerskop daar dus nog krijgt wij komen. Maar ik weet net hoe dat betekent. Want die draaide al, want die mocht er net lezen blijven. Dus lijkt hij dan nou echt stil onder de raadroek. Maar hier heugboppen wij is dan op het thuiswetter is de Robert de Jong. Makkem. Daar lijkt Willem Zwager en Justus voor, maar er wil wat onder. En daar lijkt ik Arend Wisse de Boer. Die lijkt dan wat onder Willem Zwager, maar die geen wolbakboord voort. Van de Moon hebben we bij de Lietse aansjoen, of van de Moon om te voeren naar kwartier voor 12 ongeveer.
hebben we zien dat uiteindelijk naar die Boppenwiese tonnen. Die had een gate. Die had dus weer de op- en delbaan. Leidt uiteindelijk de beste slag naar die Boppenwiese tonnen daar. Het is nou even zien. Zou er daar nog lezen of net? Die jonge Rijn leidt dan bij de Peenwij, want ik zit even gewoon het beter uit tegen. Maar naar de Boppenwiese tonnen leidt vanmorgen uiteindelijk wat van de polderkant in steeds van het strandkant. Maar we zetten nu al een keer de slagtrouw in het bakboord naar het strand daar. Werd de strijdber misschien heel toe bezoeken in je stuurboord in de middenwij, maar die wie vies te betiert. Die wie wel een 20 seconden te betiert door de startlijnen. En dan mag je nou dus helemaal weer om. Helemaal weer om. En dat doet er dan ik. En Sikke Heerskop, die draait nou bij Arend Wisse de Boer. Achter het Vieldel. Ja, en dan zit ik nog wel achter Robert de Jong even del horen matten. Want die komt er natuurlijk ik naar bakboord hier heug bij. En dan lezen onderin leidt Erik Jonker, met vrouwtje Oorzinga, met de jonge Jasper. En daar is dan Heuger, leidt ik de Raderhoek. Het er eerder vlagen, die hebben een protestvlakje. Waar had een protestvlakje? Zeker, Heerskop. Zeker Heerskop. Ja, nou ja, nevens mij komt ding is gewoon de Raderhoek bakboord op een oortje. Maar we weten dat ze juist er een strijd hadden in een protestkamer. En de Raderhoek had natuurlijk een tjoegeniske voor 1 maart in. En misschien denkt zeker van ja, haha, maar dit pik ik net. Maar heel een stuurboord op de startlijnen en de Raderhoek bakboord. Maar dat vechten ze dan letterlijk maar zelfs even uit. Als ze dat terug zetten, wel of net. Die vecht het eerst in het wedstrijdveld, verder terug. Maar wat pakt het beste uit naar die Boppenwiese tonneta? Wie het stroondel loeken dadelijk naar de Boppenwiese tonneta. Als geven toch de slag die het Arend Wisse de Boer, Sikke Heerskop en Robert de Jong. En die uiteindelijk nou ook de strijd berdot. Dat er al jaren in de holle hier, maar die te bediend op een startlijne. Zo ik even met de eerste mars zit. Die pakt diezelfde slag, maar volle meer uit de middenbij. Maar wie winnen nog even net wie die Boppenwiese tonnen. Dus dan moeten we dadelijk maar zien of we daar over een paar minuten aankomen. Saturday morning, jumped out of bed and put on my best suit. Got in my car, raced like a jet, all the way to you. Knocked on your door with heart in my head to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Yeah. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough love with my friend, but the answer is no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl. Marry you anyway. Marry that girl. Yeah, no matter what you say. Marry that girl. And we'll be a family. Why you gotta be so I hate to do this, you leave no choice. Can't live without her. Love me or hate me, we will be boys. Standing at that altar. Or we will run away to another guy that say you know she's in love with me. She will go everywhere I go. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your
'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but no still means no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl. Marry you anyway. Marry that girl. No matter what you say. Marry that girl. And we'll be a family. Why you gotta be so Magic, weer dat my rude. De Scootjevloot is onderwijs naar de Boppense Tonnen. We gaan naar Gjelte Jong. Ja, en dan is het mooi, hè, want dan krijg je weer op dat middenveld. Dat binnen dan skippen, die komen bakboord aanzetten. En dan moet er gewoon even weer eens achter Del cruisen. Maar dan had vrouwtje Oorzinga, die had het hoekenbied het stroondel pakt. En die kan hem daar heel lang beet houden. Die komt nou wel een beetje onder de ton uit, maar een stuk om je heen. Ja, en dan is er net een bakboordskip wat haar bedriegen kan. En dan laat ze in een stuurboordslag, maar dan scoot ze mij gemak bakboord van bijvoorbeeld de Emanuel en eerste Maardel. En is er dan een oorskip die de bedriegen kan, net in. Dus staat het nou zit, pakt vrouwtje Oorzinga de koppositie, de nummer 3 in het klassement. En dan ligt het der Boppen, ligt het eerste Maart. Die komt een bakboord omzetten, maar eronder dan de Emanuel met Marijn Alsthoorn. Die kwam hier dus het middenveld. Ik heel goed omzien. Dan lijkt Tony Brundle, lijkt je wel heel hoog op die Boppen wie ze tonnen. Die maakt het bakboord om, dus het zit het klokje in. Maar die leidt stuurboord. De Raderhoek leidt stuurboord. Jeroen de Vos leidt stuurboord. Die moest er niet correct. Ik al draaien, een slagje extra meidje omdat de stuurboord leidt. En dan komen een paar bakboordskippen aan. Ja, en dan mij jongen een keer extra draaien vanzelf. En dat scheelt je wel meters. Ja, en dan kan Marijn Alsthoorn. Mijn eerste maat de Boppen, maar dan scoot Marijn Alsthoorn er toch even onderuit. Die pakt dan het tweede plakje. Likt het wel naar die Boppen wie ze tonnen daar. Want een Tony Brundle, een Raderhoek en een Jeroen de Vos. Die moeten alle keer erop Del horen natuurlijk. Omdat die stuurboord lezen. En dat doen ze dan ik. En dan Stuart, Michiel Kalsbeek, de stuurboord, die denkt dat valt krijgt een gatje tussen eerste maar en tussen Jelle Tolsmien. En dan is het een gerop en geraas. En ken dat dan kan Michiel Kalsbeek. En dan maak ik Tony Brundle Vottendal mij draaien. Kan correct vrij draaien voor eerste maar. De zwier onder, maar hij kan het maar correct. Dan kan hij draaien omdat hij natuurlijk bakboord lijkt. Oei, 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 oei. Dan komt dat maar correct goed. Eerste maar, die krijgt ik nog een vlaag. Wien er even in. Dan hing je er ook knap in. Maar dan betekent dat al je correct goed. Dan scoot, dan krijgt Jelle Tolsma. Want het is maar een lietsgotje, maar ze draaien correct op de haaren en op de snaren onder eerste maar. Maar dan is in elk geval vrij Meijer Oorzinga 1, Marijn Alsthoorn, Meide Emanuel 2 en eerste maar Gele Tarema 3. En dan Tony Brundle, ja die had dan correct dat gotje, dat de correct vrij draaien kon voor de eerste maar. En die sluit dus achter eerste maar aan. Dan Jelle Tolsma en no de Raderhoek, want die komt dan toch onder de turen te lezen van Jelle Tolsma, maar die jongen aan. Dan gaan we maken. En dan kan Jeroen de Vos, kan ik mij een lieds opzetten. Deze Boppen wie ze toon pakken. En dan hebben we de koprenner van het klassement. Ja, die hier toch een langere afstand. Daar helemaal bij de Diekdel. Vanuit de polders is maar even voor het gemak. En daar hebben we dan Arend Wisse de Boer. Ja, en daar leidt zeker Heerskop erachter. Prachtig. Doe, space en prachtig. Het leven is vol en mooi rond de stode beest. Doe, het is een plaatsje. Doe, mijn inspiratie. Het is net mooi dat er iets in een brood meer weer is dan jij. Meer weer is dan jij. Ik ben zo blij dat stodo bist. Elk in de brood die mag weten hoe geweldig mooi wat ik mij niet ben. Ik ben
zo blij dat Stodo bist. Neem me niet liek als hij is. In mijn eerste dag nog prachtiger dan de stof van mij bist. Do, de best mirage. Do, is mijn sensatie. Alle dagen binnen vleurigen jacht, daarom de storen nog best. Daarom de storen nog best. Ik ben zo blij dat Stodo bist. Elke kindervrouw die mag weten hoe geweldig mooi laat ik mij ben. Ik ben zo blij dat Stodo bist. En immer die liek als hij is. In mijn eerste dag nog prachtiger dan de stof van mij bent. Maak een stuk leven prachtig. Wie het God allemachtig. Is mooier dan de bloemen bien de vogels bij je oren. Wat je direct leven. Ik sta daar hier tieren together. Er zelfs nog heel wat beter. Beter dan de mannen in de sterren. Wat ik maar schiet. Ik ben zo blij dat Stodo bist. Elke kindervrouw die mag weten hoe geweldig mooi ik mij ben. Ik ben zo blij dat Stodo bist. Neem me niet liek als hij is. Neem me niet als hij nog prachtiger dan de stof van mij bent. Dan de stof van mij bent. Dan de stof van mij bent. Van de week bij u in de studio spelen ze dit live. Wijma en Van der Werven in dit My Do. So niemand thing. Ja, in een pap komt kopen. Long once you get going. I thought it was a little fish. Simmer in Friesland. Crypto paspoort. Wat is Joet de vakantiebestemming die wij ziekje? Wij houden er een cryptische omschrijving van en het is aan jou om u te vinden wat wij correct bedoelen met deze cryptische omschrijving. Denk erom dat je wielens de preek op dit eiland net in sliep vallen. Want oors komen jou net droeg weer op het vasteland. Ja, weet je het antwoord? Dan kun je dat mailen naar pas@omroepfriesland.nl of stuur een sms naar 026 499 En Roelof, ik had hem eens tussen echt onderschatje, want ik vond hem best wel dreig, maar we halen al aardig wat goede instuurings. Maar voor de mensen die het nog net helemaal weten, sim nog een keer. Ja, doe maar. Denk erom dat je wielens de preek op dit eiland net in sliep vallen. Want oors komen jou net droeg weer op het vasteland. Nou, je weet het, pas@omroepfriesland.nl maar de goede insturing of sms 0620 499 We gaan nou weer naar het wetter. Gjalt jong. Ja, Wils Gerrit daar, maar eerste man natuurlijk hier op dat middenveld leidt die als strijd om die boppen wie ze tonnen komt. En die zit er ziek in, Bergijpen. Wij maken hinnen, want ik zou een Tony Brundel en een Jelle Tolsma. Want vrouwtje Meijer die leidt wel een eindje voorop, dus die had niet een les van. Maar deze beiden die horen de hele boetekant van het woudegemaal, en dan zit er ziek in. Want ja, er komen van alle kanten komen voor wie komen die skippen op elkaar injaaien. Er komt Arend Wester de Boer, ik al mijn gang tussen het torpkanaal. Die zit een ikkel weer op de gong van Jeroen op de kont van Jeroen de Vos. En dan hellen ze algen natuurlijk eerst maar de wien in de zeil. En de bezieken dan uit alle macht dat vrije Godsje naar midden te doen. Dan zie ik het vrouwtje Meijer nou de oren slacht. Dus die gaat eerst naar de polder ta. En dan zien we dat Jelle Tolsma dat net doet. En waar is dan Emanuel, de nummer 12 van die is correct.
ja, dan ben ik toch een Tony Brundle en een Jelle Talsma binnen een beetje inrol. Ik heb het wel, wil ze nou dan de Emanuel het laatste stukje de guy ik weer een beetje te pakken krijg. Maar Saskoven, mij zien al naar die gate. Ja, en dan gaat de ene kant om en de oren mat misschien wel de andere kant om, omdat die oren hem die kant op dwingen. Maar dan zie ik Jelle Talsma die denkt van nee, ik wil diezelfde slag als of vrouwtje Meijer Oorzinga gaat waan. Maar ja, dan leidt er natuurlijk stuurboot. Is er dan een bakbootskip? Nee. En dan zie ik het er het gatje. Hoewel, nou leidt dan in één keer leidt er inderdaad, leidt dan Emanuel, Marijn Altstoorn. En dan denkt er van verrek, dan moet er in één keer zwier voortvallen. Want dan zei Marijn, ik wil eerst dat gatje invaren. En dan zei Tony Brundle bij de orenkant, jongens, Jim, jij alle die kant maar op. Ik zie je de vrije ruimte op. Ik pak de tonnen bij het Woudegemaal. En die slag maakt ik weer niet correct. Wat ik die, dat ligt het niet de betere slag daar. Maar Sas koot het hele veld dus weer in elkaar. En dan valt er nog verder niks van te zeggen hoe het dadelijk bij die boppen wie ze tonnen weer uitpakt. Eén ding wel, vrouwtje Oorzinga Meijer leidt voorop.
like she's back in the atmosphere with drops of Jupiter in her head. She acts like summer and walks like rain, reminds me that there's a time to change. Since the return of her stay on the moon, she listens like spring and she talks like June. But tell me, did you sail across the sun? Did you make it to the Milky Way to see the lights all faded and that heaven is overrated? Tell me, did you fall for a shooting star? One without a permanent scar, and then you missed me while you were looking for yourself out there. Now that she's back from that soul vacation, tracing her way through the constellation. She checks out Mozart while she does chapel. Reminds me that there's room to grow. Now that she's back in the atmosphere, I'm afraid that she might think of me as plain old Jane Doe. Sorry about a man who was too afraid to fly, so we never did land. But tell me, did the wind sweep you off your feet? Did you finally get the chance to dance along the light of day? Head back to the Milky Way. But tell me, Venus blow your mind? Was it everything you wanted to find? And then you missed me while you were looking for yourself out there. Can you imagine your love pie, deep fried chicken? Your best friend always sticking up for you. Even when I know you're wrong, can you imagine no first dance, freeze-dried romance, 5-hour phone conversation, the best soy latte that you ever had in me? But tell me, did the wind sweep you off your feet? Did you finally get the chance to dance along the light of day and head back to the Milky Way? And tell me, did you sail across the sun? Did you make it to the Milky Way to see the lights all faded and that heaven is overrated? Tell me, did you fall for a shooting star? One without a permanent scar, and then you missed me while you were looking for yourself. Na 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 and then you finally get the chance to dance along the light of day. And then you fall for a shooting star, fall for a shooting star. Heerlijke plaat. Ik heb nog wel een beetje een simmerplaat voor mij trouwens. Ik die hem helemaal 14. Drops of Jupiter van Train. Gjalt de Jong, het is een prachtige zielerij. Ze lezen echt skeef alweer. Hoe gaat het er? Ja, nee, maar er zit gewoon een mooie straffe fjouwerwindje, denk ik nou momenteel. Dus een mooie topkoelte. En dan kan iedereen maar zien de kont van vrouwtje Meijer onsje. En dan bedoel ik natuurlijk de kont van het schip, om het maar even net het ultramaal te zeggen. Want ze rent er een stukje uit. Ze moest er wel even een kwartklapje ophellen bij de Boppenwiese tonnen. Maar Jelle Tolsma, die het niet is correct, een lineslagje binnen trot hier bij die onderste gateway. Hoe de midden hinnen. Die likken toch wel wat gele taren, maar die zat duin op een kont te zitten. Tony Brundel die de vrije slag biedt Stroondel maken, had er dan al een beetje uitroeft. Maar ja, dan lezen we in duel met elkaar en dan moeten we alle keren nog een kwartklapje ophellen. Diegenen die er vanuit de polder bij de dikdel komen.
En dan had Tony Brundle, komt er op het einde van het wedstrijd en die zei, ja, nou wil ik je wij. En dan moet ze niet een keer alle keer bij mij draaien. En dan moesten dus de Emanuel en 1 maart moesten dat slagje even ophellen. Ja, en dan komen hun weer bakboord aan en dan is het oren weer stuurboord. Maar dan had Marijn Alstoren, jere krijgt bij die boppen wie ze tonnen, toch nog weer het gelukje dat er hem krijgt nog weer oren kan. Dat het slagje wat ze niet in hun de zakboord in elkaar spelen. Maar dan lijkt Jelle Talsma al boppen eerste maar deun op een kont leidt dan uiteindelijk Dirk Tony Brundle. Dus deze skippen, nou ja, mijn hele skipelengte voorsprong leidt dan Emanuel bij Marijn Alstoren. Dan eerste maar en Jelle Tony Brundle er voor de achteraan. En daar in dat gatje vindt zeker Heerskop ik even een plakje, maar dat moet nou toch even opzitten. Want al die orenskippen jou maar een beetje smarrig wie. Maar dan had er goed te pakken. En dan zit daarachter Michiel met de Raadroek. Dan Jeroen de Vos. En dan krijgen we een gatje dat Arend Wisser de Boer hem inprikken kan. En dan zie ik, dan lijkt het ik dat er strijdber vanuit het achtereind ik ben wat aan het opscoen is. Maar wie bezieken hier even een goede valwaarde te gaan. 06 20 Jochen voor jouw fysiekjes. Graag willen wij een plaatje aanvragen voor de bemanning van de Lietse Lies. Dat is die van Tony Brundle. En dan wordt vregen om Supertramp. Maar Rudy, nou, we hebben er even een Sean. Zit kroos doorheen, die kunnen we net uit de computer krijgen. Maar als je van Supertramp hoort, hoor je van deze. Supertramp, mooi Dreamer. Hij wie onvregen terug de bemanning van de Lietse Lies.
van Tony Brundel. Terug de Frawley voor de bemanning. En net mij doet Tony Brundel het heel goed al in het dek. En dat Gjalt dus meer hoe vertellen hoe de stonden nou daar bij de Lemmer. Nou, Aukje die doet zo dadelijk even een stand van zaken en hoe dat filter daadwerkelijk heen leidt. Want we lezen nou alle keer in het vaderwiense rek. Maar wie hij in elk geval de boppenwiense tonronding werd nou Robert de Jong, ja hier op het thuis werd er dan de tonnen even rekken had waarschijnlijk en die gaat op naar de tonnen even ronden. Ik kijk toch dat Erik Jonker uit die stad waar ik beter bij lezen zou, maar die leidt ik helemaal in het achterveld. Ja, en mij en Makkem die ik wel wat achteruit zit lees. Maar in elk geval nog strekenlengte voor is vrouwtje Meijer, maar ook je voor de volledigheid. Ja, voor de volledigheid. Vrouwtje Meijer, Ozinga Meijer, dus voorop maar de jonge Jasper. Marijn Olsthoorn, Safir Verien hebben hem deze weekend net jongen, maar de Emanuel uit Twadde. Gele Tadema en Jelle Talsma kwam dagelijk om die bovenste tonnen heen. En hoe zit het nou? Even zien. Het is wat moeilijk nog te zeggen. Ja, het is nog moeilijk te zeggen hoe ze nou lezen. Oké, vijfde plakje, Tony Brundel. Dus die plaat die het vertuten die in, denk. Nou, zitten ze wat. Ze blowen daar wat hingen. Zesde, Sikke Heerschap. Zonde, Miguel Kalsbeek. Op het achtste plak, Jeroen Vos. Negende, Arend Wisse de Boer. Sibo Siesling luidt ziende. Elfde, Romke de Jong. En die kwam dagelijk om je boppen op een tonnen heen met Robert de Jong. En daar ging dus één wat mis, vandaar dat Robert nou helemaal achterom luidt. 12e Walter de Vries, 13e Willem Zwaga, 14e Erik Jonker en 15e luidt Klaas Cuperus uit Makkem. Nou, dan hebben wij nevens mij een aardige oersjocht van hoe het gaat bij het scootsstation. Het wie eigenlijk altijd misschien keer het wel een guilty pleasure. Dat is iets wat je doorgaat waar je eigenlijk een beetje verskammie. Maar ik die het maar wel eens. Dan stiek voor de televisie en dan kwamen al commandeuren voorbij. En dan koek het net litten om even een paar stapjes mooi te doen. Ik denk dat Hajo Bootsma, die is heel energiek, die heeft het vast ook wel eens dingen. Of net Hajo? Nee, dat heb ik nog kreeg net niet in een Roelof. Nee, dan ga ik zelf wel rond te draven altijd. Maar ik zie je trouwens wel de meesten, die hebben voetjes van de vloer. Hè? Dat is het thema van Jood. Wat ik een beetje nice heb, voetjes van de vloer. Want hier in Drachten, de algecommandeur zit op het podium. Maar erachter 4 hele energieke band die alle bewegingen mij doen. Op dit side ben ze de kuten ontrainen. Dan ga je maar de voeten naar beneden. Je terug in. Ik doe nou toch al mooi Roelof. Ik ken er niks aan doen. Dat gaat toch automatisch heen, maar dit soort feesten. Maar hey, het mooie is, dit gebeurt dus midden in Drachten. Nee, want hij is hier in Drachten maken. Het is hier een zwemparadijs. Er leidt er een zwembad van om en erbij. Zie je bij 4 meter zo'n beetje. Je kan er net als heel veel zwemmen. Je kan het heel diep doeken. Maar je kan er zwemmen. Dit jonker is aan een strand. Mooi daarbij. Een heel mooi podium. En daar zit een algecommandeur op. En Bekkema en Joop hier van de meesten. Je gaat het regelen, hè? De ondernemers hier in het centrum gaan wij het mij maar regelen, ja. Het is hier druk. Het is hier gezellig. Het is hier smoek. Dan kun je maar één ding zeggen. Slagen. Dit is slagen, ja. We gaan het 3 dagen tegen, maar het is nou al zo almachtig geslagen dat u gelukken net maar op. En dan algecommandeur hier op het podium die de meesten in beweging brengt. Als een van de hoogtepunten. Gelukkig ben ik daar schuldig gewoon dat ik dit regelen. Waarom? Dacht je die drachten je maar bewegen? Ja, nee. Het is een Facebook-grap geweest. En mensen worden opvitteren van jongens, wat je mij doet, dan zorg ik dat ze in Drachten komt. Nou, doe het maar, want dat lukt je toch net. Maar uiteindelijk had ik gelijk gekregen. Maar nou ben er een paar die binnen welkom, maar dan ben ik gewoon niet bij aanhaken. En dat zullen ze nou weten. Dat mag toch ja, een grote moelen, hè? Ze van bij komen en dan net komen, hè? Ja, goed, uiteindelijk is het een combinatie van, hè? Waar ben je winterskort maar bezig geweest. En toen ik voel ik mijn straan kwartje en zei van Olga, ik kan mij haar aan het praten geweest, aan het mailen geweest. En ze zei, Anne, ik kom, ik doe het. En je mag het net wel in zien als een denkje van mij. Nee, dit hebben wij snel besloten. Dit hebben wij nu aan ik had het dan regelen. Maar het is echt een leuke aanvulling op het hele 3 wekelijkse gebeuren hier. Ja, want 3 weken lang hij Jim van die Drachtse veer die uitgroeven wordt, wat al jaren een beetje een drama is, laten we gewoon eerlijk wezen. Dat is een dikke band in die stritten hier. Is dit even een laatste fleurig einde? Ja, zou ik het laatst een keer bij een minuutsturing zijn. Wie kies ik voor een bouwput met hekken eromheen als een rotte appel, je midden in het centrum. Maar we hebben gekozen voor dit. Hebben we lang moeten uitdacht. En van het ene idee kwam het andere idee. En als je zegt, wat voor de meesten, de thuisblijvers, de toeristen, de meesten die krijgen waarom komen van mijn vakantie, wat voor een prettig willen wij deze meesten nou jongen hebben. Het is ongelooflijk voor u een opstekker. Ik heb 1 puntje van kritiek. De mist 1 ding. Een palmium. Palmium. Zit daar zijn achterin? Was die er? Hè? Ja, maar die binnen het echt? Nee, zeker net. Maar die van plastic. Die zijn net beschikbaar. Maar goed, klaar. We hier naar een paar in het begin hebben we die hand, maar die winnen ik wel verder verheerd. Dat slagen net.
Nou Bekker, maar het ziet er hartstikke leuk uit. We blowen nog even in dracht. We zullen nog even hoe de voetjes van de vloer in. Straks praten we even met Olga Commandeur, want die heeft zelfs ook goede tips van hoe wij dan toch, hè, Roelof, hoe Stoom, maar Tieten uit de studio komen kist en hoe die stramme fotjes weer een beetje fit krijgen kist. Olga Commandeur, die komt straks voor die, speciaal, maar de tip. Hey, Hajo, maar ik wil die even wat jaren letten, want dat denkt dat wij hier helemaal neer doggen, maar wij hebben hier onze eigen bekende Nederlander die dus wat tips jou toe, Rob. Ik luister maar even mee. Welkom in de wereld van aerobic dancing. De wereld van fitness en fun. Meet je hartslag, of nog leuker, meet de hartslag van de ander. We beginnen uiteraard met een warming-up. 3 oefeningen warming-up, want je kan zoiets niet zomaar doen natuurlijk. Yes, Hajo. In de eerste oefening. Ron Brandstede, ja, hij zit hier geregeld bij in de studio. Wat staat hij nou? De wervelkolom naar beneden en naar boven. Prachtig, wervelkolom naar beneden, jazeker. Dat is altijd goed. Hey, Hajo, tegen dank, jongen. En we hebben die aan ze weer. En Tieten die kwam kreeg binnen en die al een slagje, hè? Eventjes soepel met de heupjes. En misschien doen ze het zo nou wel verder op deze hit uit de 90s. Brandy en Monica. The Boy Is Mine. En het gaat al nevens mij om 2 vrouwen die knokken om een man. En hij belazert ze beiden. Nou, het komt alweer goed, hè? Brandy en Monica, The Boy Is Mine. Begin naar uw jongen op een maar, Gjalt de Jong.
Ja, Wiels Jelle Talsma, een orenslag doet natuurlijk als het vrouwtje Oorzinga. Maar die jongen Jasper, dan liep het Jelle Talsma een heel goed slagje die in te hebben. In diezelfde slag beziek je dan ik en Tony Brundle en eerste maar. Die dat dan ik in middenveld beziek je natuurlijk op de heljen. Maar dan is vrouwtje nog correct vrij, want die maakt nog bij die Bobbenwiese tonnen weer een slagje ophelden. Jelle die hem helemaal trolloekt, een beetje stroon. En dan een lange stuwbordslag naar die Bobbenwiese tonnen te dood. En dan is Marijn Alstoren, die komt dan van de orenhoeken. Die komt dan van de polderkant. Die lijkt een wel bakboord, maar die komt dan correct als vrouwtje onder die tonnen uit. Dan lijkt die wel bakboord, maar dan krijgt Jelle hem hier even weer helemaal rond van een lemmer. Even een rondvlaagje. En dan lijkt het wel dat hij heus waarschijnlijk samen misschien stuwbord Vadel zullen kennen zo. En als er dat opredt, ja, dan had er natuurlijk het tweede plakje te pakken. En dan bleek dit slagje, deze ronde, dat toch even de slag bij de polderdiekdel minder is dan de slag die Jelle bij het stroondel die in had. Want Jelle die scoot no zo'n beetje in Jonkerlitsen. Staat er gewoon, ja, wel mij gong. Want natuurlijk beide skippen hebben deze wien wel gong. Maar dan komt Jelle en dan lijkt het dat hij krijgt, maar die houdt gewoon koers. Kan een mooi stuwbord verdeld scoot. Ja, en kan dan Marijn hem nog onzielen of net hoe die bakboord slag. Want als er hem dus net onzielen kan, maar hij krijgt hem nou, krijgt ik even om. En dan draait Jelle hem nou. Ja, dan draait Jelle. Nee, dan kan dat misschien krijgt net. En dan stuurt nou Marijn weer omhoog. Ja, dan lijkt nou het skip van de jonge Jan. Jelle Talsmuut Wattenwij leidt vol. En dan had hij nou het tweede plakje oernam van Marijn Alstoren. Die vol voeten dadelijk deun op een kont van Jelle zit. Die stuurt nou even op. En dan kan de ton nog krijgt de ton oorronde. Dus daar is dan het tweede plakje. No verzijn on Jelle. Ja, en dan lijkt het ik wel dat hij misschien wel als kampioenskoers uitkomt. En dan achter Marijn Alstoren zitten dan Tony Brundle en een eerste maar. Maar eerste maar, Tony Brundle kan natuurlijk net draaien, want eerste maar had hem natuurlijk een beetje in de tangen. Want ja, je kan hem net samen van de kop draaien. Dus dan zal heus waarschijnlijk eerste maar weer achter Marijn Alstoren aansluiten. Dan zal ik alweer dat zeker heerskop daar van de bakboord slag van de diekdel komt bij de polderwij. Maar dan scoot Tony Brundle daar wel verdel. En dan zal ik dat eerste maar, nou ik zult van ja, ik wil eigenlijk wel draaien, maar ik kan er net draaien, want ik kan de tonnen dan net aanrennen. En dan kan Tony Brundle de tonnen natuurlijk wel aanrennen al en die wil eigenlijk wel draaien. Ja, en dan draait nou eerst maar en dan Tony Brundle. En dan zult de valwater een beetje wel. Dus vrouwtje, Meijer Ozinga nog steeds in. Jelle Talsma van Wattentwa. En Marijn Alstoren, Meide Emanuel Traaien. Eerste maar, dan is die als vierde bij de Bobbenwiese tonnen. Werd nou een zeker heerskop. Maar gang een gotje. Uiteindelijk bezieken te vinden tussen Tony Brundle en eerste maar. Maar ja, dan is het natuurlijk bij Tony Brundle. Van ja, ho, ken het wel. Ja, en dan maakt ze een beetje opsturen. Maar dan maakt zeker heerskop hem al weer een beetje in de wien opglieren letten. Om het tonnen te ronden. En dan gaat er bij scraapje bij Tony Brundle del. En dan zit er deun op het kontje. Die is er samen een beetje te geren. Maar dan krijgt Tony Brundle nog een nooslengte voor. En dan zeker heerskop. En daarachter is dan Jeroen de Vos. Michiel Kalsbeek, Meideraadroek. En dan zullen we natuurlijk even wat Arend Wisse de Boer leidt. Ja, dan leidt die achter de Raadroek. Maar er zit nog correct in tussen. Ik kan het correct even net zien wat dat is. Ik weet net of dat de Striedber alweer in wijze kennen. Zo ja. De Striedber is dus ik dwaande met een inhaalslag. Ja. Wij hebben nog correct een paar minuutjes voordat het 3 uur is om nog één keer jou de gelegenheid te gaan om mij te doen aan het crypto-paspoort. Hele lastige opjefte. Wie het leeuw ook net dat je gewoon wat er je binnenkomt. Terwijl er zit ik wel een paar bij waarvan ik denk van nou dat is hem dan correct net. Roelof, en zo is ik als jongen? Nou, er zit een paar bij die moet inderdaad topografisch even wat omdraaien misschien. Oké. Is dat een goeie voor mij? Of help ik daarmee te volgen? Nou, ja. Ja, had ik dan wel steeds wat verantwoord ik daarbij bedoel, dan weten ze wat het net is. Ja. Nou, let ik maar. Ja. Let ik maar gewoon jaren. Hebben we hem nog? Ja, dat komt uit. Denk erom dat je wielens de preek op dit eiland net in sliep vallen. Want oors komen jou net droeg weer op het vasteland. Nou. Dreig is net, dat hier kan zijn. Ik dacht het eerst wel, maar het valt genoeg aan. Maar jouw kind dus nog mooi van pas@omroepfriesland.nl. Dan kun je mailen. Doe het even maar de telefoon, omdat het makkelijker is. Dan kun je het ook 026 499 Als een om een uur zelf hinnen, dan spelen je bij de paspoortcontrole met 2 mensen mooi het goede antwoord. We lezen hier dan een paar vragen voor. En de persoon die de meeste punten helpt vanzelfs, die wint een paar prachtige Simmery Friesland slippers. Dus ik zou zeggen dat je die dan net. En het zijn echt collectors items. Ja, die prachtige slippers zien de maten small, medium,
Medium large, pas@omroepfriesland.nl of 026 4 Ja, dan sluiten wij hiermee dit uur aan. En dan belooft het een hele mooie tweede uur te worden van het scootjesstation. Dat mag eigenlijk zeggen tussen Treien en Fjouw. Bleur er zeker bij, want dan is de finish van de A. En het is spannend op een lemmer. En er kan van alles gebeuren en één keer na je titelkandidaten erbij, Tieten. Ja, dat zien we net verwachten. Ik zei Sjoerd, ja, dat is ook makkelijk voor zelfs. Mijn yield op vrouwtje Meijer. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Noffelijk fietsen door bosk en dun. Geniertjen op terras of strand. Dat is een dai-arrangement van Doeksen. Naar Skielge of Vlieland. Al vanaf €120 per persoon. Even ertussenuit in een hele orenvraat. Zoek op rederij-doeksen.nl. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Kom nou naar de home-romming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs met kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Dambeton, verschillende soorten van klinkers, trommelsteen, siertegels en siergrind. Ook voor een soort handel als betonplaten, keerwanden, al met al een soort handel. Iernij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del op de Spiekerboor in Akrum. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië, al voor €499. Bij Dalstra Reizen doen we jou het beste uit de bus. Bakboord voor een Peugeot van Hielkema en Heima. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Bij Lidl krijg je zin in de zomer. En in de lekkerste verse vleesspecialiteiten voor op de barbecue. Zoals speklapjes, barbecue-schotels, spiesjes, worstjes. En met elk stukje vlees spaar je direct voor een gratis barbecuepakket van maar €4,99. Haal nu je spaarkaart in de winkel. Eindelijk zomer. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en Motivière personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een gewoon bureau. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo heel aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strekbedacht. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kist ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskepest. In Leeuwarden kist ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjug op recycle.nl/Leeuwarden. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strekbedacht. Ajo, lekker slecht. Valerie de Boer, goed en het joer. Omroep Friesland. 92.2 FM. 3 uur, Femke Wolthuis met het NOS-journaal. Het duurt nog weken voor er een beslissing komt over compensatie voor boeren en transportbedrijven. Zij lijden onder de importsancties op voedsel die Rusland gisteren afkondigde. Volgens de Eurocommissaris van Landbouw moet de huidige situatie eerst grondig worden onderzocht.
Volgende week bespreken landbouwdeskundigen van alle Europese lidstaten de problemen. En ze bekijken of de producten die nu niet welkom zijn in Rusland ergens anders kunnen worden afgezet. De Nederlandse regering wil geen maatregelen nemen zonder de EU. In Afghanistan zijn de 2 presidentskandidaten akkoord gegaan met de vorming van een regering van nationale eenheid. Sinds de presidentsverkiezingen ruzien de kandidaten Abdullah en Ghani over wie er heeft gewonnen. De stemmen worden nog herteld. De Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken Kerry had aangedrongen op een eenheidsregering om te voorkomen dat Afghanistan in een crisis zou belanden. Hoe de nieuwe regering van nationale eenheid eruit komt te zien is nog niet duidelijk. Abdullah en Ghani hebben wel beloofd zich aan de uitslag van de hertelling te houden. De afgelopen week zijn 21 slachtoffers van de vliegramp met vlucht MH17 geïdentificeerd. En met de 2 personen van wie de identiteit eerder al bekend was gemaakt meegerekend, zijn er nu 23 slachtoffers geïdentificeerd. 16 personen komen uit Nederland. De overige slachtoffers komen uit Maleisië, Duitsland, Canada en Groot-Brittannië. De nabestaanden van de slachtoffers van de vliegramp in Oekraïne krijgen €37.000 voorschot van Malaysian Airlines op de uiteindelijke schadevergoeding. Dat voorschot wordt gegeven omdat het nog lang kan duren voordat het definitieve bedrag bekend is. Het staat los van het bedrag van $5.000 dat de nabestaanden eerder is toegezegd. Dat was om de eerste onkosten op te vangen. De Amerikaanse luchtmacht heeft de stelling van ISIS-troepen in het noorden van Irak gebombardeerd. Dat is zojuist bekend geworden. Gisteren gaf president Obama toestemming voor dergelijke acties als verdediging van Amerikaanse militairen en christenen die op de vlucht zijn voor de opmars van ISIS-troepen. Het weer, geleidelijk steeds meer buien. Het kan ook onweren. Het is 23 tot 26 graden. Morgen nog regen, maar morgenmiddag zon en dan is het 23 graden. Dit was het NOS Journaal. Frieskenijs bij Omroep Friesland. De politie had bij de rotonde bij de Jouwer boetes uitdeeld aan autobestuurders die door de Vlechtstreek rieden. Het is druk bij de rotonde met vakantieverkeer en bezoekers van de Snitswieken die het weer naar Hoesta gingen. Daarom staan er vooral op de A-zone uit Snitswaai files. Bij de politie kwamen verskate klachten binnen hoe bestuurders die het via de Vlechtstreek rieden. Daarom had de politie erop controleerd. De boete is zo'n €370. De Russen komen zelfs in grote problemen door de boycott die haar president Poetin aankundigd had op etenswaar uit Europa. Rusland importeert een groot pad van de groente en fruit uit het boerenland. De Russen zelfs net genoeg verstaan van groente en fruitteelt. Boven dat komen een soort machines voor de risping uit Nederland. Dat zei het Fokke Meijering van Wienaam. Hij houdt voor een sierteelt bedrijf al jaren voorlichting aan landbouwcorporaties in Rusland. Hij is benauwd voor te kwatten in het land. Ondanks de problemen zit de Russische bevolking nevens hem van kant achter Poetin. In Friesland ben er volle rietskwalen kwam, zei rietinstructeur Dick Hielkema. Zelfs had er al meer dan 30 jaar een rietskwal op het Jereveen. En hij zegt dat er de aanronde jaren een wildgroei aan een lietse naaie rietskwalen west had. De aanronde jaren binnen soort Friesen zonder werk oplaat daar rietinstructeur op kosten van het UWV. Dat is een probleem, zei Hielkema, want er worden heel iets minder rietexamens aannam. Op dat zo'n grote groep rietinstructeurs die het vanuit de bijstand komt net echt interesseert wezen in het werk. Nevens Hielkema stagneert de groei van het aantal rietskwalen nou wel. De nachtkuier die het voor van de jong op het programma zit bij de Wieken van de Vrije Weekend bij Lippenhuizen gaat net terug. Vanwege de minderwaardsverzezing maar een soort Rijn en Tonger had de organisatie het besluit nam om de kuier te skrossen. De activiteiten morgen gaan wel gewoon terug. Het waren dan de loft berint en joen en vannacht is er dus Rijn maaikans op Tongen. Er zit een matige zuidestenwind en het is op het stuit 24 graden. Morgen is het droog, dan is het 22 graden. Scootjeflits. Spektakel op Isselmaar bij de Lemmer. Gjalt de Jong. Gjalt die kreeg een geekhast in de holle. Hoe is het maar die Gjalt? Nou, dat wie net een geek, dat wie de fakkeloert. Dat wie een die even van de Grietje Obers wie met de fakkeloert in het voorwiense rijk water even lanceert. Hup, plop in het water. En toen kwam Walter de Vries ik nog vrij op aanstoten. Dus toen werd dan natuurlijk een grop en raas. Man overboord. Dus dan hebben we deze mannen snel even in de kraag gehad en uit het wedstrijdveld bijlutsen. En dan hebben ze maar even weer ombracht. En
de wien zakkert ze nou en dan er eens even een beetje uit. Dus er is wel van alles weggaan. Dus dan mis je over even door dit soort acties even hoe het veel erheen leidt. Maar dat hebben we natuurlijk zo vol mogelijk in de gaten houden. En dan doet Jelle wel even weer een onvolslagje. Misschien nog op vrouwtje Meijer. Maar ja, die leidt er nou een eind uit. Die had nou toch weer een beter slagje in de wien op. En dan liep het uiteindelijk de Immanuel om eens even wat beter te krijgen. Maar ja, dan maakt het Jelle zijn slag. We hebben het oude naar de dicta. En dan komt hij weer bakboord on. En dan leidt Immanuel weer stuurboord. Maar vrouwtje Meijer leidt nog steeds op in. En de strijd tussen het tweede en het derde plakje zal er nog net heel veel uit wijzen. Want eerst maar beziek het er natuurlijk ook aansluiting mij te horen en bieden vinden. Likwols een Sikke Heerskop en een Tony Brundel. Altijd een strak gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Ray, voor een Peugeot van Haima en Hilkema. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs met kwartingstiet opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Dambeton. Verschillende soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ek voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. Iernij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del onder Spiekerboor in Akrum. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië, al voor €499. Bij Dalstra Reizen kom je het beste uit de bus. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Bij Lidl krijg je zin in de zomer. En in de lekkerste verse vleesspecialiteiten voor op de barbecue. Zoals speklapjes, barbecue-schotels, spiesjes, worstjes. En met elk stukje vlees spaar je direct voor een gratis barbecue-pakket van maar €4,99. Haal nu je spaarkaart in de winkel. Eindelijk zomer. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Het roze volle wien. Varre, maar je broers van de kop. Van scootievaartochten en orensiegel en groepsevenementen van hier al meer dagen. Recreatiepark, wettersport en partycentrum De Kuilhard in Koudem. Ek voor relatiebeheer, personeels- en familiefeesten. De Kuilhard, dat alles mogelijk is. Meer informatie? groepsevenementen.com. Ontjen op De Kuilhard in Koudem. Wiersma Tenten en Partyverrier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Zeg op wiersmatenten.nl. Wat dan er ook net krijgt waarom van het Ameloon, mooi naar het scootjesielen. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermerk. Zit man, hoe is het mogelijk op 4 wisselen? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Sneun, 9 augustus, dameshaardklasse Troggenoorlotje, hier horen mijn naam. En sneun, 9 augustus, herenhaardklasse Troggenoorlotje, alle woorden, Dokkum. Dus, wees erbij. Sneun, 9 augustus in mijn naam en Dokkum. Zoek ik op knKB.nl. Ajo, lekker slet. Bennerie de boer, goed en het joer. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken troch Drukkerij van der Eems en AB Vakwerk. De coöperatieve kracht in vakmanschap.
Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Simmer in Friesland. Bij Roelof Lausma en Tiete Seiens. Het is girl power op de lemmer, vrouwtje Ozinga-Meijer. Het flinkt de gas op een lolly en rent 4 voor het veld uit. Achter haar is er wel volop strijd, want ik zonder te winnen kun je dit kampioenschap pakken. De jonge Jan van Jelle Talsma woen nog net, maar had je concurrent Vladersmoitje, ja, dan hoed dat ik net. Gjalt de Jong, die praat dus bij. Ja, en dan hier Nies Krijk gong dan de Emanuel gong ik stuurboord van Jelle Talsma Jelle Talsma del. Maar dan had Jelle Talsma pak gewoon de slag koers tonnen. En dan uiteindelijk hadden Emanuel en Gele Tarma van de eerste maar hadden Boppe Wiese tonnen misschien wel een hele beetje oerschild. Wilens Jelle gewoon mee gong, hup die Boppe Wiese tonnen. En dan had er nog in weer een gatje ertussen. Dus op een tweede plakje is dan nog steeds de jonge Jan Jelle Talsma met wachten. Maar vrouwtje Meijer is natuurlijk nog een streek eind voor op het eerste plakje. Wat ik met een inhaalslag dwaan is, of een inhaalslag. Wat zullen we ervan zeggen? Het is natuurlijk een van de kaperrenners van het klassement momenteel, is Arend Wester de Boer. En die had nou in één keer ontsluiting van mij zeker Heerskop en een Tony Brundle. Maar ja, hier leidt er wat onder. En dan moet je even de boppen zijn tontje moet je even een beetje opzetten. En zeker Heerskop, die gaat ik al een beetje heuger. Want Tony Brundle zei, jij wil het tontje natuurlijk ik even ronder. Dus ik wil even wat ruimte hebben. En dan zit er maar altijd een hele beetje ruimte daar natuurlijk tussen. En dan moet Arend Wester de Boeren in en toch, totdat ze nou om die tonnen heen draaien, toch een beetje skraal in de wien op het vakje zit al wat te slaan. En dan ben je daar in één keer de strijdber en de Raadroek. Die natuurlijk ik boppen die tonnen al lezen. En dan scoren Diederik Sa natuurlijk mij gemaakt dan bij Bob Arend Wester. Maar dan had hij toch, ik werd goed ontsluiting van. Dan leidt hij niet correct nog achter uiteindelijk de strijdber en de Raadroek. En ik is nou uiteindelijk eigenlijk haast mij haren draaien om die boppen wie ze tonnen. En daarachter leidt Jeroen de Vos. Sometimes I don't know why. And time seems to go by so fast. In the twinkling of an eye. Let's enjoy it while we can. Let's enjoy it while we can. Help me share my load. Help me share my load. From the dark and lonely street to the bright side of the road.
6, 7, 8. Rol af. 2. Jongen, Roelof. 4. Rol op. 6, 7. Ja, zag je het, Hajo? Get down. Ben je druk aan de gong, hè? Doe ik? Get up. Hajo. Ja, Roelof. Jij stond het net. Ik ben druk met Ron Brandsteder onder de gong en dat juist me net. Ja, maar ja, Ron Brandsteder, dat valt zelfs in neer bij Olga Commandeur. En die heb ik nog nice mee zitten. Dus kijk op die beste oude man maar vlot. Het een zoon die het van de moernaam, die doet het stuk beter. Olga Commandeur, u zit hier lekker in Drachten aan het strand. U gaat hier de mensen fit maken. Dan heb ik 2 mensen in de studio, die zetten Ron Brandsteder op en denken dat ze nog gaan bewegen. Maar zij zitten de hele dag achter een bureau. Wat kunt u doen? Wat is de tip om hun toch een beetje fit te houden? Nou, weet je, achter je bureau zitten, dat is tot daar naartoe. Maar ik raad aan om gewoon elk kwartier toch eventjes, al is het maar 1 minuutje, even op te staan, even een rondje te lopen. Dan weer te gaan zitten. Maar ook als je op de stoel zit, kun je ook actief gaan zitten. Hè. Je kan als een zoutzak achter je laptop gaan zitten of achter je computer. Maar je kunt ook af en toe even een beetje actief gaan zitten. Dus buik- en rugspieren aanspannen. Ga ik gelijk doen? Ja, ik zie het gelijk. Rechtop zitten? Je houding verbetert gelijk, hè? Dus rechtop zitten. En dan kun je ook even je bovenrug, want als je achter een laptop zit of achter je bureau, dan krijg je zo'n rond ruggetje. Hè? Dus als je dan je bovenrug een beetje opstrekt, je kin een beetje intrekt en dan met je handen, met je ellebogen en je handen een W maakt ten opzichte van je schouders. Ziet je voor, dus je handen, je ellebogen en je schouders en je hoofd maken dan een W. En dan weer even ontspannen en dan weer een W maken. Dus goed je schouderbladen aantrekken. En dan merk je als je dat een paar keer doet van hé, ik krijg weer veel meer energie ervan. Onze luisteraars zitten natuurlijk nu heerlijk buiten. Die zitten op lekkere terrasstoelen. Die zitten te genieten van een biertje. Kijken naar het scootsersiel. Wat is de tip voor hun dan? Ik bedoel, die zitten nu lekker te ontspannen. Hè? Maar die willen misschien ook wel tijdens dat ontspannen een beetje de spierkracht oefenen. Ja, spierkracht kunnen oefenen. Weet je hoeft het niet. Als je ontspant, dan mag je ook ontspannen ook. Het is wel vakantie. Het is nog bouwvak, hè? Het is nog bouwvak, maar niet de hele dag ontspannen. Zoek ook af en toe even lekker een actief gedeelte op. Het belangrijkste is dat je een half uur per dag matig intensief beweegt. En je kunt het bij jezelf nagaan of je matig intensief beweegt, doordat je ademhaling omhoog gaat. Je spieren gaan om zuurstof vragen, dus je ademhaling gaat omhoog. Je gaat er een klein beetje van hijgen. Dus eigenlijk alles waar je van je gaat hijgen, dat is goed. Waar ga jij van hijgen? Ja, ik fiets graag en ik loop graag en daar ga ik wel van hijgen. Maar dat doe ik ook wel langer dan een half uur. Maar als ik hier een uur door de stad loop met een zender, ga ik er niet van hijgen. Nee, wat zeg je dat netjes? Want als ik dat gewoon aan mensen vraag in de straat zo. Ik zeg van mevrouw, waar gaat u van hijgen? Oeh, dat schrik ze wel. Maar vraag ik het aan de meneer, dan zegt hij van nou, waar denk je dat ik van ga hijgen? Nou ja, dan kun je het zelf invullen. En dat hoort ook bij bewegen, hè? Dat is ook wel beweging, hè? Dat is ook bewegen, ja. En dat moet je, dat hoef je niet eens een half uur achter elkaar te doen, hoor. Je mag het ook opsplitsen in 3 keer 10 minuten. Dus dat is het mooie van bewegen. Als je maar een half uur per dag gewoon lekker beweegt. Ja, dus eigenlijk maakt het niet uit wat je doet, als je maar iets doet. Dus kies daarom iets uit. Als je hartslag maar omhoog gaat. Als je hartslag maar omhoog gaat. Dus kies iets uit wat je leuk vindt, want dan hou je het ook vol. En het mag best elke dag iets anders zijn. Hou je van tuinieren, dan gooi je er gewoon een schepje bovenop, letterlijk en figuurlijk. Dus je gaat een beetje harder tuinieren. Of ja, als je huishouden leuk vindt, dan ga je gewoon wat intensiever je ramen lappen. Als je er maar van gaat hijgen, dan alles is goed. Maar wat vindt u nu het allerleukste om te doen als u beweegt? Nou, als je het mij vraagt, ik ben helemaal gek van golfen. Golf? Ja, van het spelletje golfen. Dus dan denk je van ja, daar ga je toch niet van hijgen. Maar wel als je dat met je tas op je schouder doet en tussen de holes door iets steviger doorstapt. En dan bij elke hole weer eventjes op adem komen, zeg maar. Dus dat is mijn ontspanning en inspanning gelijk. Dank voor de tips. Golf. Het is een soort van intervaltraining is dat dan, hè? Want dan stap je op en dan ren je weer een eindje. En dan moet je weer even slaan. Je broeken alle spieren. Dank u wel, Olga Commandeur, voor de tips. Dames, je hem toch al goed mee, hè, straks? We proberen. Probeer je, tuurlijk. Vol erop. Toch? Jazeker. Je bent al even fit trouwens. Ja, zeker. Ik ben heel fit. Nou, ze zijn al hartstikke fit hier in Drachten. Olga Commandeur zijn ze helemaal nedig hier. Maar goed, ze is het toch? Fjouwen roeren. Nog een nieuwe workshop hier. Meestal die het wollen. Met ballen. Oh my god, Hajo, dat moet ophouden. Ballen meenemen. Dus ik kom allemaal naar Drachten, hier naar de beach. En we gaan lekker met de ballen bewegen om 4 uur. Bewegen met ballen. Hoppakee, hartstikke leuk. In Drachten. Hup, op Drachten on the beach. Ja, ik weet net, misschien slaan wij Joen nog wel een hole in one. Zullen we het erop horen? Of moet ik dat van Fami horen, wat ik Joen doe? Het is wel goed, Fami.
Simply Red, My Sunrise. We horen gauw op met die plaat. We beginnen uit jou te jong. Ja, Sjoerd had vanmiddag nog een wedstrijd erachterom verzeld. Het waren ik wat wispelturig. De finish leidt erin. En vrouwtje Meijer, totaal geen bedreiging. En dan Sjoerd natuurlijk ik, want het wordt nou nog even het kopje stekt op. Ze moest nog even een slagje, meidje. En dan is natuurlijk zo is no stuurboord. En dan is het nog even een klapje. Hup, terug de wien. En dan is het terug de finish in. Het helm houdt er al een beetje dwars achter het vrouwtje Ozinga. En dan pakt die hier het eerste plak op een lemmer. En dan zien we natuurlijk voor het klassement. Want dat Jelle Tols met twat in bloed. Dan zult die de koppositie misschien oernemen van Arend Wester de Boer. Het hing er natuurlijk al. Maar dan liep het bol wist te wijzen. Dat vrouwtje en harnbemanning, dat die het tweede plak pakken. Want dan had die dadelijk 15,9 en dan zou Jelle Wetter zien bloed 15 hebben. Maar dan hing het er van af wat de positie van Arend Wester de Boer verzeld wordt. En Aukje die stapt nou even bij vrouwtje aan boord. En dan waren ze even jaren wat die te zeggen er even in, hè? Ja, want het ziel gaat wel trouw, hè? Maar het helm houdt het even oornom, trouw waar? Door Wieger, mijn adviseur. Okay. Wieger kokken. Wat verdikkie, vrouwtje, eerste. Ja, dit was helemaal net de bedoeling. Wat is dat nou voor reactie? Nou ja, ik wil graag bij de eerste size, joh. Dat was mijn doel, bij de eerste size. Even een dikke tuut van Hoyt. En dan hebben we samen, ja, we wisten dat we starten moeten. Dat wisten we. Onderin starten. Waarom? Recht op ruimte, bij de wal. En dan mij draaien. Dus dan, en dan ben je een stuurboord, maar en dan maakt het stof uit. Dan hebben we gewoon, dat komt zo super. En ze hier natuurlijk in de midden, in die orde skip, die zitten om een koffieest of zo. Dat koek ik ken er net een jongen. Maar fantastisch. Ik vind dit machtig. Wat een geweldig team. Echt. Ja? Wat een kanjes, wat een kanjes. We treden hier en dan maar dezelfde jongens. Het is, wij leren zo'n soort, elke dag weer. Wat leren wij een soort. Geweldig. Ik zie die voor de eerste keer om die bopperste tonnetje in en de voetgongel heeft. Dan van yes! Ja, maar ja, dat heb ik dan. Dan maak ik dat even utri. Even rustig. Ik ben net zenuwachtig, dus dat is wel lekker. En ja, ik ben helemaal blij. Helemaal blij. Wieger is die adviseur. Wie is Wieger? Wieger Kokken. Die runt maar een scheepswerf in Haas. En die had ik al jaren bij Siepzield. En vroeger had ik wel mooi zijn Hoyt-zield. En op oude zeug, mooi Hein Kokken, wie dat. En nou, ik wil hem heel graag mooi hebben en ja, hij wil ik wel met mij zielen. Dus dat vind ik heel fijn. En waarom klikt dat tussen je? Ja, weet ik net. Wij kennen gewoon heel goed. Kunnen heel goed opzitten. En hoe gaat dat dan? Wat is de taakverdeling? Hij zit naar de situatie en hij leert mij, heeft mij ook wat leerd met sturen en zo. Dat heb ik niet een beetje bijgebracht. Toen heb ik een soort van siep. Ja, we gaan nu bij de wal, Del. Met de meesten het applaus jouwen. Aukje. En ik probeer die steende te blowen. Ja. Jalt, heeft u de vierde uitslag? Ja, ik zou natuurlijk het veld verder. En dan zien we dat Jelle Talsma nummer 2 worden is. En dat ik de rest van het veld heel snel even in ego-schouw neem. Dan kon Jelle Talsma mij de tweede plakje wel eens de koppositie van Arend Wester de Boer nemen. En dan gaat het natuurlijk om een nummer 3 en 4. Werd dan misschien voor het kampioenschap even dan net mij telt. Marijn Alstoorn, mij de Emanuel. Maar die liet het dan voor te lezen op Gele Tarema van 1 maart. En dan zien we wat voor punten dat hij had. Ja. Die had dan 15,9 nou. En die krijgt er dan 4 bij. En dan had hij dus 19,9. En dan had de vrouwtje Meijer dus 15,9. Jelle Talsma 15. En Arend Wester de Boer die had nou nog 10,8. Maar waar komt die over de finishlinie heen? Want ik zie hem nou even net. Want dan ligt het. Ik wil een Jeroen de Vos en een Sikke Heerskop. Op het stuit misschien nog wel even een beetje beter te lezen als Arend Wester de Boer. Dus het gaat er morgen zeker om hoe de strijd eruit komt. Maar Marijn Alstoorn zal ik uit de schroeven wijzen. Want die zal je het tweede plekje hier op de Lemsterbij bezetten. En wie gaat straks natuurlijk alle keer onder te rekenen. Dat wie het Scott. En dan gaat daar achterom eerste maar. En dan kan Tony Brundel wel eens als 5e eindigen. Vrouwtje, hij is nog trouw. Hoe is het nou? Oh, ben eruit. Nee, maar dat weet ik net en ik wilde ik net weten. Dat zie je later wel. Nee, is het echt net trouw? Nee. Je hebt in het tweede.
Oh, echt? Jelle is nog eens 2 over de streek om, die heeft nog 15 punten en je 15,9. Ah, dat is wel heel fijn. Ja, dat is echt 4 boven verwachting. Dus het gaat er morgen echt al. Ja, dan wel. Ja, zet het op. Ja, dankjewel. Omroep Friesland, zet maar in Friesland. Ik ben een heel gewone Frieske jongen, maar op Doosjen ben ik heel dolstroch. En dit lied, dat maak ik eens wel jongen, omdat nemen de cha-cha-cha nog toch. Hoe kent zij wijzen, ben bij hem verjitten. Hij was spelen, trompet en doensorkest. In cafés, in zelen en op stritten. Ja, de cha-cha-cha voor die is altijd best. Don't je de cha-cha-cha, mijn meid, de cha-cha-cha, mijn meid. Doe is geen señorita, maar doe jest er al bij. En nee, het ligt mij net kort. De cha-cha-cha is het mooiste van een vrouw. Don't je de cha-cha-cha, mijn meid, de cha-cha-cha, mijn meid. Als weet ik jaren donsje, ja, dan voel ik mij vrij. Het is maar, dat is hoe het is. De cha-cha-cha als heeste op mijn list. Mij, en zwartje, dat is voor ons die is. Doch mij, en griep nou deze kans. Een dons mijn vaasje, een dons die het meer voorbij gaat. Want de cha-cha-cha, die had een gouden glans. Ons steen in Cuba, een dons om van te houden. Een dons mijn pasje, het is ieder avontuur. Van jonge meisken, maar zeker echt voor ouder. Komt toch de cha-cha-cha en dons je know my vuur. Don't je de cha-cha-cha, mijn meid, de cha-cha-cha, mijn meid. Doe is geen señorita, maar doe jest er al bij. En nee, het ligt mij net kort. De cha-cha-cha is het mooiste van een vrouw. Don't je de cha-cha-cha, mijn meid, de cha-cha-cha, mijn meid. Als weet ik jaren donsje, ja, dan voel ik mij vrij. Het is maar, dat is hoe het is. De cha-cha-cha als heeste op mijn list. De cha-cha-cha, mijn meid, de cha-cha-cha, mijn meid. Doe is geen señorita, maar doe jest er al bij. En nee, het ligt mij net kort. De cha-cha-cha is het mooiste van een vrouw. Doe de cha-cha-cha, mijn meid, de cha-cha-cha, mijn meid. Als weet ik jaren donsje, ja, dan voel ik mij vrij. Het is maar, dat is hoe het is. De cha-cha-cha als heeste op mijn list. Cha-cha-cha. Volkert Hansma, de cha-cha-cha. Nou, ik denk dat ze bij de jonge Jasper aan boord had nog wel een donsje binnen. Misschien hield het ook wel een beetje voor de verrassende nummer 3 van Joet Aukje. Ben ze daar ook een beetje fleurig? Ik denk dat ze daar zeker fleurig binnen ook. Die is de correct aan boord sprong. Ik neem het snel dan maar even oer. Want ik ga even naar een trekken in West. Ik ga natuurlijk de volgorde van de orenfinishen even volgen. En dan Shock Binam natuurlijk even naar Sikke Heerskop en Arend Wisse de Boer. Sikke Heers komt als 6e orenfinish. Arend Wisse de Boer als 8e. En dat komt dus in het klassement uit. Want ze hebben beide alle jaar een dikke zwieren outlook van het zandje punten. Dat houdt dus in dat Arend Wisse de Boer dan naar het tweede plakje zakkert met 18,8. Maar even snel om te nemen. En de Wilde Wietse komt dan op 21,9. Maar Aukje is nou bij Marijn Alstoren aan boord. Maar die man we maar eens even jaren, want ik denk dat die man ik wel heel blij ben met dit tweede plakje. Dat neem ik gewoon geld. Marijn Olshoorn, Lokwenske maar dit tweede plak. Dankjewel, dankjewel. We zijn echt helemaal door het dolle met dit resultaat. Ja, want zo goed hebben dit hier net ziel. Nee, dat klopt. We komen dit jaar net kijken in Grote A. Dus was in het begin ook even wennen.
En nu komen we wat meer in ons eigen spelletje. Hier ook op het eigen water. Dus voelt vertrouwd en ja, het ging super vandaag. Ja, je zielen hier altijd, maar wie ben je? Want je bent vrij onbekend voor u nog. Ja, wij zijn een team, wij kennen elkaar van een zeilschool. Zeilschool Vossel aan de Kaag. En via die zeilschool hebben we ook zeg maar recreatief met scootjesielen gedaan. Met zeilkampen in Friesland. Ja, en toen dachten we op een gegeven moment, toen we wat ouder werden, we willen ook aan de wedstrijden mee gaan doen. Dus toen zijn we als team een schip gaan zoeken. En dat werd de Emanuel, oude schip van Eernewoude. En daar varen we nu 3 jaar mee. En ja, elk jaar een stukje beter. En we zijn heel tevreden met hoe het nu gaat eigenlijk in de hoogste klasse. Ja. Maar van wie is het schip? Het schip is van gebroeders Kuipers uit Lemmer. Vandaar ook het zeilteken KL. En je kunt ze daar verderop zien zitten. Het gebouw aan de kade hier. Daar zitten de eigenaar en een boel fans. Ja. En het is een groep tussen al je ongeveer dezelfde leeftijd. Je bent ook 3 hier bij elkaar. Ja, dat klopt. Ja. Nou, er zit misschien 10 jaar leeftijdsverschil tussen de oudste en de jongste. Maar ja, over het algemeen een jonge groep. En we doen het echt samen. We proberen samen uit te vinden hoe je het snelste met een scootje kan zeilen. Dus, train je een soort? Ja, we trainen zoveel we kunnen. Dit jaar wel extra veel. We hebben ook dit jaar, het schip ligt normaal in Lemmer. We hebben dit jaar ook een trainingstage in Amsterdam gedaan van een paar weken. Want daar ben je een soort via? Ja, daar wonen de meeste van ons. En dan kunnen we gewoon met de tram naar het schip toe om een avondje te trainen. Dat is wel makkelijk natuurlijk. Maar ja, we wonen wat verder van het wedstrijdwater, dus soms is dat een nadeel. Maar dit jaar hebben we er heel veel aan het schip gedaan en extra veel getraind. En ik denk dat we daardoor wel een stap hebben gedaan in de prestatie. Okay. Nou, je krijgt net om op het warm te blowen, hè? Want je had het vals, maar die wie net te horen voor je. Nee, die ging er net langs. We hadden nog wel een kans gehad. We dachten, hij haalt die boei niet. Dus wij varen eventjes door. En daardoor zat hij die voor. Als we gewoon over stag waren gegaan en Paul voor hem waren gaan liggen, dan hadden we het denk ik wel gehouden. Maar dat doet voor ons weinig af van de blijdschap. Want om een derde plakje te halen, dat is magnifiek. Ja, je steekt mooi in die minmoot. Dus je hem zeker volgend jaar weer in aanklassen. Ja, daar zijn we nu zeker van. En ja, daar maken we ons de afgelopen dagen al weinig zorgen om. Ja, de ene dag gaat wat beter dan de ander, maar we kunnen goed vloot houden. Dus dat loopt mooi. Nogmaals, Lokmeeske, Marijn Alsson, bedankt. Dankjewel. Ja, mooi om te jaren een stukje... Heer hier aan boord. Dat we ook nog even een stukje Amsterdam in Friesland en een stukje Friesland in Amsterdam, dat ze daar te zien gaan. Ja, daar ben ik fysiekjes onvregen en dit is weer wel heel toepasselijk, want de striepen die hier een valse start. En toen dachten de familie Ankerblom uit Driels, die dacht van nou, dan maken we echt even een plaatsje bij onvregen. Don't Give Up van Peter Gabriel en Kate Bush. En volgens mij het verduurt niet. In this proud land we grew up strong. We were wanted all along. I was taught to fight, taught to win. I never thought I could fail.
another town. Tried hard to settle down. For every job, so many men, so many men no one needs. Don't give up, 'cause you have friends. Don't give up, you're not the only one. Don't give up, no reason to be ashamed. Don't give up, you still have us. Don't give up now, we're proud of who you are. Don't give up, you know it's never been easy. Don't give up, 'cause I believe there's a place where we belong. Voor de meisken van de Striedber. Don't give up. Ze hebben jammer te de molen van Maartje, Peter Gabriel en Kate Bush in dit. Som iemand denkt. Dat je een pap komt kopen. Long once you get going. I thought it was a little fish. Simmer in Friesland. Crypto paspoort. Ja, we gaan een paar winners. Of tenminste een paar winners. We gaan meestal niet de finale spelen zillen. Dus dan ben je al steer maar een hele voertsees maar in een prijs. In een slipper. Ja, zullen we eens even jaren lid wat de vraag weer van het cryptische verhaal, hè? Want, Ja. Want ik moest me echt stilhouden, want ik heb verdorie nog west tussen Simmer. Nou, serieus. Komt-ie. Denk erom dat je wielens de preek op dit eiland net in sliep vallen. Want oors komen jou net droeg weer op het vasteland. Ja, het wie. Mont Saint-Michel. Fantastisch dat je daar bedel rieden en tikken. Nou, ik kan er nog wel even heen rieden om te zien. Ja. Heel mooi. Dat eiland, ja, boetende kust. Mensen niet net weten hoe het eruit ziet. Kun je eens een beetje vertellen hoe het... Het is prachtig namelijk. Ja, het is heel mooi. En dat je de binnen is het helemaal mooi. Want het is boeten de Normandische kust, volgens mij. Ja, het is nog wel Normandië. Nee, ik weet het... Oh, zit ik nou iets verkeerds te vertellen, Tieten? Qua vragen? Ja, nou, het is ergens boeten een kust. Het is een rots. En er gaat omheen, komt er een prachtig... Ja, zit er een mooi klooster op. En dat is heel mooi om te zien, om daar te wijzen. Het is net... Nou ja, ik zal niks meer zeggen wat ik ervan weet. Want dan verklap ik een heel soort. Stel de vragen maar onder meisken. Nou, als je eens even introduceert, dan ben ik even aan het redigeren op dit moment, oké? Oké, dan wordt er even een andere vraag betocht, denk ik. Want we hebben 2 kandidaten die het mooi doen. En een ervan die is heel actief op Twitter. Dat is Timian van Dijk. Ja, dat klopt. Ja, klopt. Ja. Wij zeggen je al, je tweets voorbij komen met omvragen en plaatsjes. En, nou, dat is mooi dat je mooi doet. Nou ja, vond je het dreig om deze uur te kiezen? Wat antwoord? Nee, ik voel het wat afvallen. Oké, je hebt een goeie... Als het zoekt op Google mijn Tjerk en eiland, dan komt het er snel uit. Oh, dat maakt maar Google. Ik denk misschien heden wel eens een keer West. Nee. Dat net. Nou, je hebt in ieder geval een goede dag. Je nog winnen of verliezen net, want je bent fan van vrouwtje Meijer, hè? Ja, absoluut. Die een prachtige wedstrijd. Ja, mooie zielerij. Je bent in Kampen. Ben je ook in Kampen? Ja, ik ben ook in Kampen. Oké, dus alles via de televisie wordt volgen? Nou, alles via internet, hè? Oh, via internet, dat ken ik. Nou, dan kijk ik even naar de oorkandidaat. Dat is Jetty Hoekstra van Bakhuizen. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Hoe kwam je op bij het antwoord? Ja, nou, er zit een dractolist erin en de dochter zei het en ik dacht het. Oh, oké. Oké, prachtig. Ja, nou, dan komt het al hier mooi bij elkaar. Ik zeg even naar mijn collega, want als Tieten dan om mij begint te vregen waar ik heel enthousiast van wil, ja, dan verklap ik alles. Wist je er klaar voor? Heeft een vraag zou onpost dat we de mooi ondergang kennen? Ja, let er dat maar aan. Ja. Oké, dan stelt Tieten de eerste vraag. En dan laat je nog even via de Ruud Get maar die vragen. Wat voor punten je er mooi verzinnen kennen. Je krijgt 3 vragen van u. En vraag 1 kun je hem 1 punt mooi verzinnen. Vraag 2 punten. En vraag 3 punten. Mocht je hem die
3 vragen liekst in. Dan hebben we een shootout vraag. Dus een benaderingsvraag. Maar laten we eerst maar eens eventjes beginnen met die eerste vraag. Mont Saint-Michel is een skiereiland. Maar bij wat voor land jet het? Is dat A. Spanje, B. Italië, C. Frankrijk? Ja, de vraag is hoe goed hij hem krijgt naar mijn verhaal is het. En hij de hele week al het werk op vakantie geweest heeft. Dan kun je het nou zeggen. Ik begin met je team in Jan. Zeg het maar. Ik zeg Frankrijk. Frankrijk, C. Wordt noteerd. En Jetty Hoekstra, zeg het dus. Ja, dat is natuurlijk Frankrijk, hè? Dat is Frankrijk. Ja, Ja, dat als is je een, googelt hebben, dan weet je dat. Een weggevertje. Ja, dat jouw tekst. Dat is de eerste vraag. Nou, de tweede vraag. Mont Saint-Michel staat vanzelfs bekend om de moeilijke drege bereikbaarheid van het eiland met Heegwetter. Maar waar staat Mont Saint-Michel nog meer bekend om? A. De bijzondere natuur. B. De Leiden Abdij. Of C. De Wijngaarden der. Nou, Jetty, wat zei je nou? Ik denk van B. Nou, zei je B. Team en Jan, wat is die antwoord? Ik zeg ik B, omdat het een abdijcomplex is. Ja, je bent er wel een beetje bekend dus, hè? Je had allebei de goed. 2 punten erbij voor beide. Ik heb trouwens ook even een regeltje instellen. Alle Googles en alle horens ziekmachines eventjes uit. Dan maakt het wel zo leuk. Ik heb het aan het controleren. Nee, ik heb het controleren. Vraag 3, Tita. Ja, daar moest ik even op zwitten. Hokker-uitspraak is net wier. Dus wat klopt het net bij de volgende opties die je hem voorlaan krijgen? Is dat A, de abdij op Mont Saint-Michel is eer ekkos vezen is broekt? Is dat B, de Mont Saint-Michel had een vreugskipsboom met Amelon? Of Mont Saint-Michel C is uiteroppen ta brood erfgoed door de UNESCO? Team Jan, zeg het maar. Nou, ik denk dat het niet met Amelon te maken had. Dus, antwoord? Ja, wat weer dat ik er werd? Nou, Leeuw? Optie B weer dat. Optie B. Dat weer B, hè? Ja, dat weer optie B. Noteren we de B voor die. En voor Jetties? Dat zeg ik. Ik B. Ja, dat is al hier wel veilig, hè, vanzelfs. Maar als je het zeker weet, dan jouwt het niet. Nou, Tita, zeg het maar. Ja, dat is allebei de goed. Dus en wat betekent dat? Je hebt gelijk. Dus wij gaan naar een shootout vraag. Hem die ziekmachines even verstoppen? Ja, die hekken net bij. Nou, zullen zo een team, Jan? Nee. Ik net, Nee, hè? ik net. Nee, oké. Komen we maar die shootout vraag. Dat is dus een vraag, weet je, een beetje gokken matten. Nou ja, benader je het goeie antwoord. Misschien jou een goeie antwoord ik wel. De vraag is, hoeveel meesken leef je op dat skiereiland Mont Saint-Michel? Hoeveel meesken? Team en Jan, wat zei je nou? Ja, dat is eigenlijk net eerlijk, want ik had lezen hoe doe ik het opzocht. En dan zeg ik 46. 46. Nou, Jetty, zeg het maar. Hij had het opzocht, dus... Ja, dan wordt het moeilijk. Dan zeg ik van 50. Ja. 50. Gongs krijgt aan de verkeerde kant zitten, Jetty. Oh, jammer. Het goede antwoord is 44. En we hebben het verifieerd met het bevolkingsregister daar in Normandië. Ja, dus nou, ja. Team en Jan van Dijk, die krijgt jongens de Simmer in Friesland slippers. Lokwijsken. Nou, dankjewel. Ja, maar toch een beetje... Ja, de hessen dus van tevoren even die in deze kwestie verdiepen. Ja, doe ik het op, doe ik even lezen wat erbij is. Ja. Want je weet er nooit aan je belt worden. Nee, dat is weer. En ondanks de spanning van Maid van onze spultjes heeft het ik nog onthouden. Vind ik knap. Nou. Lokweesken maar die prachtige slippers. En Jetty Hoekstra, dank u wel voor het Maid van. Hoor ik je beter, steeds weer altijd. En Biden, een hele goede middag. Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. Hoi. Mick. Dank u wel. Hoi. Yo. Hoi. Simply wanted an object
De Freemasons, my uninvited Hajo Boots. Maar wij hebben eens rondjes om de presentagedesk. Krijgen we even die op bevel van Olga Commandeur. Is zij nou nog heel tijd om het hippen en springen en meestal om het bewegen te krijgen? Nee, ze zit nou even rustig gewoon een bakje koffie. Want ze zet door 10 minuten weer uiteindelijk mooi de volgende presentatie, de volgende act. Maar als je wist wat het echte hichtepunt is hier bij Drachten on the Beach. On the Beach heeft ze zelfs wetternedig. Nou, we hadden hier in Drachten bedacht. Hé, wat is er gewoon? Een zwembad in. En er komt toch aan naar 14. Het God. Nou, wat doe je? Je maakt even een zwembadje. Wat werd er erin? En het is ongelooflijk weer wat ik jette van de organisatie hier. Er staan stekken omheen en nachts. Want je wil er zelfs geen onverlaat niet ha. Maar zodra die stekken er ik bij wij binnen, dan is het de eerste band foto in het wetter. En dan heb ik professionele begeleiding. De lifeguards, die ben je dus ik. Professionele begeleiding dus. Ja, zeker. Dat moet? Ja, nou ja, het moet. Ja, als er van die kleine kinderen in het water zitten, dan wil je wel mensen erbij hebben. Anders, als dat fout gaat, dan hebben we een groot probleem. Je zit heerlijk onder een hele grote parasol van een heel groot bekend biermerk. Lekker uit het zonnetje. Is het druk? Nou, valt mee. Zo net was het wel drukker. Het is nou redelijk rustig. Want het zijn heel veel kinderen, hè? Ja, zeker. Eigenlijk alleen maar kinderen. Ja, er zijn ook tieners, maar op dit moment zijn het echt alleen maar kleine kinderen. Hoe diep is het? 1,50. Dus dat is best diep. Ja, voor kleine kinderen wel. Daarom zitten we hier ook. Want het is aan de andere kant, als je niet goed kunt zwemmen, 1,50 meter is diep, kunt verdrinken. Ja, best wel. Voor de ouders is het natuurlijk ideaal. Hè? Die gaan hier op het terrasje achter je zitten. Die gaan lekker aan de pimpel en laat die kinderen maar zwemmen. Ja, wij moeten wel opletten. Hè? Maar we zeggen wel van als kinderen geen diploma hebben, zorg er alsjeblieft voor dat ze wel bandjes hebben. Om toch het grootste probleem te voorkomen. En dat is namelijk verdrinken. Kijk, we kunnen wel overal altijd erbij zijn. Maar als wij er niet zijn en ze zitten alsnog in het water. En het gaat fout, ja. Dan hebben we een klein ander probleem. Maar goed, daar ben jij voor. Dan komt het helemaal goed. En nou ben ik wel heel nieuwsgierig, dankjewel. Ik ben heel nieuwsgierig, hoe koud is het wetter? Kunnen ze in vrede zitten? Lees een PBN in het wetter. Hallo? Is het water koud of is het water warm? Koud. Ja, dat hoor ik. Is het water schoon of is het water vies? Een beetje schoon. Beetje schoon, hè? Er zit wel veel zand in, of niet? Ja. Zwemt het fijn? Ja. Je hebt dus nu in één keer een zwembad midden in Drachten. Ja. Ook nog zomaar gratis? Ja. Is dat, zijn jullie hier elke dag trouwens? Nee. De eerste keer? Ja. En je ouders die zitten lekker op het terras? Ja. Aan een biertje en jullie liggen lekker te zwemmen? Ja. Het is net vakantie, hè? Vinden jullie het leuk zo, Drachten on the Beach? Ja, heel leuk. Zomaar dus midden in Drachten een strand met een zwembad? Ja. Dat is wel heel leuk, want ik had het eigenlijk helemaal niet verwacht. Dat het zo leuk zou zijn? Ja. En elke ochtend sta je hier, duik je erin? Ja, vanochtend was ik hier al iets om 11 uur. Zo gezellig te krijgen. Alle voeren hier. Nou, van de morgen en zo lang dan de hele dag zwemmen hier. Drachten on the Beach. Het is er nog, dit weekend. Dit weekend voor het laatst. En dan gaat de bouwvak op. En je is hier weer aan de slag. Gaat het zwembad eruit. En dan gaat de groen eruit. En dan komt de grond veert. Nou, dat is mooi, Hajo. Dat ze daar in ieder geval, als je dan net zo volle wetter hebben, dan kun je het op die wijze oplossen. Ook eerst naar Ljouweta, want Hajo is nog lang het kleden in dit programma Simmer in Friesland. City Rock, dat is een nieuw festival op het Oldehoofdsterkhof. Daar is hij aasten verus. En wij zijn vanzelfs echt weer waarom naar het reclame en het nijs vanzelfs. En dan hebben we echt een verhaal van Robert de Jong, die kreeg de fakkeloert los. Ja, fakkeloet, dat is dat, net als mij dat liedje denk je ervoor optieten. Dat is een hele grote stok, heb ik geleerd. Oh, een hele grote stok? Ja, het ligt er net om. Maar als er naar jou en meer door. Heb ik live muziek trouwens. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Haima en Hilkema. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. Nou toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword mat wordt. Nou met kwattingen voor Holland 75%. Zorg uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Kom
Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels... waar deze tierenzinnige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht... en voor maar €399. Expert begrijpt het. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaaternieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Het is geen toeval meer. Lidl is door onderzoeksbureau GFK voor de 4e keer op rij uitgeroepen tot beste supermarkt in groente en fruit. En om dat te vieren, deze week mini-smaak trostomaten. 500 gram voor maar 49 cent. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Kom nou naar de home-romming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Alprijs met kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Wolle jou een mooie dijvoet van joch met €80? Hier is een sloep voor een waardelijke Alversterrentochtroute. Jo starten vanuit het hert, bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartocht. Zoek op sloepverhuur Noordfriesland.nl. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritten of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Zorg op recycle.nl/Leeuwarden. De enige echte meubelopruiming. Luxe leren draaien relaxfortuin met uitklapbare voetenbank, verstelbare reag en hollesteun in small, medium en large. Verskate kleuren. Zitten is keepje. Van 1095 voor €694. Wie woonvoordeel tevreden op jouwe. Wat voor indruk maakt uw bedrijfsterrein? Laat Hego in Hommers bij Sneek een gratis scan doen. Want Hego is specialist in ontwerp, bestrating en onderhoud van bedrijfsterreinen. Ga daarom naar hego-bv.nl, want een eerste indruk kun je ook als bedrijf maar 1 keer maken. Hego, heel goed. Wat een fris en uitdagend design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo heel aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strekbedacht. Binnen jou ik op ziek naar dat ultieme simmergevoel? Kom dan naar Weensum, want daar binnen komende sneu de Frieske kampioenschappen vierleppen. Vierleppen, dat is sportbeleving op heeg niveau. Mooi mogelijk maakt het er ook ROC Friese Poort. Haatsponsor van het Fries Kleppersboek. Het Fries kampioenschap vierleppen in Weensum. Dat willen jullie dan net missen. Joride al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strekbedacht. Hallo, lekker slet. Verder wie de boer, goed god en het joer. Ray, voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Omroep Friesland. 92.2 FM. 4 uur, Robert Baltus met het NOS Journaal. De Amerikaanse luchtmacht heeft ISIS-troepen in het noorden van Irak gebombardeerd. De aanval bij de stad Erbil was volgens het Pentagon een reactie op een beschieting door ISIS van Koerdische troepen die waren gelegerd in de buurt van Amerikaanse militairen. Het bombardement werd uitgevoerd door 2 Amerikaanse gevechtsvliegtuigen. Ze gooiden 500 ponders op een lanceerinstallatie van ISIS. Volgens een Koerdisch persbureau zijn er honderden strijders van ISIS omgekomen en gewond geraakt. Die aantallen worden nog niet bevestigd. Gisteren gaf president Obama toestemming voor luchtaanvallen op ISIS-troepen om daarmee Amerikaanse militairen en christenen die op de vlucht zijn voor ISIS te beschermen. De leden van het team dat onderzoek deed naar de ramp met vlucht MH17 zijn terug. Een uur geleden landden ze vanuit Oekraïne in Eindhoven. De 135 deelnemers worden eerst gedebriefd. Ook worden hun computers onderzocht op kwaadaardige software. Er wordt rekening gehouden met spionage door Rusland. De experts die in Hilversum slachtoffers identificeren hebben 650 DNA-stalen naar het Nederlands Forensisch Instituut gestuurd. De identificatie zal nog enige tijd duren. Eerder vandaag werd bekend dat inmiddels 23 slachtoffers van de ramp zijn geïdentificeerd.
Het duurt nog weken voordat er een beslissing komt over compensatie voor boeren en transportbedrijven. Zij lijden onder de importsancties op voedsel die Rusland gisteren afkondigde. Volgens de Eurocommissaris van Landbouw moet de huidige situatie eerst grondig worden onderzocht. Volgende week bespreken landbouwdeskundigen van alle Europese lidstaten de problemen. Ze bekijken of producten die nu niet welkom zijn in Rusland ergens anders kunnen worden afgezet. De Nederlandse regering wil geen maatregelen nemen zonder de EU. Het weer, geleidelijk breiden de buien zich over het hele land uit en daarbij kan het vanmiddag ook omweren. Het is 23 tot 26 graden. Morgenochtend regent het nog, maar 's middags breekt de zon door, dan wordt het 23 graden. Dit was het NOS Journaal. Bakboord! Voor een Peugeot van Haima en Hilkema. Hallo, lekker slet. Bennerie de Boer, goed en het joer. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië, al voor €499. Bij Dalstra Reizen, dan wil je het beste uit de bus. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Wiersma Tenten en Partyverrier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Origineel cadeau? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl. Het is geen toeval meer. Lidl is door onderzoeksbureau GFK voor de 4e keer op rij uitgeroepen tot beste supermarkt in groente en fruit. En om dat te vieren, deze week mini-smaak trostomaten. 500 gram voor maar 49 cent. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Wat dan er ook net krijgt waarom van het Ameland, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt zo'n heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziekje uit in het schap voor jouw supermerk. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs bij kwartings die te opbrengen kunnen, op maar liefst 68%. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Haima en Hilkema. Het is simmer in Friesland. Simmer in Friesland. Bij Roelof Lausma en Tiete Seiens. Het ging erom wij maar het scootjesiel nieuwt op de IJsselmaar bij de Lemmeraas. Dan praten we verder naai en krijg ik het klassement. En Cambuur maakt het hem op voor een nijseizoen in de Eredivisie. Morgen is de eerste wedstrijd tussen FC Twente. Eerst het waar van Piet Paulusma. Ja, het Rijnwetter komt nog stadig onder de provincie. En dat betekent dat we het net door al droeg houden, maar dat wisten we al. Joen en vannacht ruimt het betekent stevig, maar kon ze op tonger. Maar het wordt een milde nacht met zontje of 18 graden. En de wind die zal tijdelijk in het watergebied krachtig of hut wezen. Dus ik heb een waarschuwing van de wetensport. En meer oer het waar, oer reëel worden. Omroep Friesland. Simmer in Friesland. Maar nice, uit Friesland. De politie had hield bij de rotonde bij de Jouwer Boertes uitdeeld door een autobestuurders die door de Vlechtstreek gongen. Het is druk bij de rotonde, maar vakantieverkeer en bezoekers van de Snitswieken die het weer omgaan naar Hoesta. Er zien daarom vooral op de A1 uit Snits maar files. En bij de politie kwamen verschillende klachten binnen door bestuurders die via de Vlechtstreek gongen. Daarom had de politie erop controleerd. De boete is €370. De brandwacht van Drachten moest van de middag 2 keer in actie komen bij de brede squallen in de Wieken in Drachten. Stieren boatenstaan op het Squalplein in de brand. Voor daarna kwam een melding van een brand in Oudegeer in Smellingelaan. Daar zwarge een brand in een bulten met landbouwplastic onder de Goudjepoel van een soort reek. Daarvoor waard ik de brandwacht van Burgum oproepen om mij te helpen.
De selectie van Sportclub Heerenveen zit op scherp voor de eerste competitiewedstrijd van het nieuwe seizoen tussen Dordrecht. Trainer Dwight Lodewegers is heel tevreden hoe de inzet die de spelers hield op de laatste training zijn lieten. De jongens hadden er duidelijk zin in, Schotter. Nevens Lodewegers had de ploeg hem de laatste weken goed ontwikkelen. Het nieuwe systeem, maar meer druk naar voren en meer balbezit komt er stadig gewoon beter in. Maar vooral in onvallend opzicht maakt de ploeg nog een stap maatje, vindt de trainer Azen naar 4 jaar die. Eerst omteken voor Cambuur, want voor die ploeg begint het nieuwe seizoen morgen met een thuiswedstrijd in FC Twente, de nummer 3 van Vlietnier. De Leeuwters hebben nogal wat kwaliteit inleveren. Maar het voortgaan van Van der Laan, Leeuwin, Ritsmaier, Lukoki en Manu. Er staat tjenoer dat er een aantal nieuwe spelers kan binnen. Dejan Meleg is hier van Ajax en Albert Boesnak van Manchester City. Voor Jel Narsing kwam Oer van Zwolle, maar hij is nog blesseerd. En dat hield ik voor Daniel de Ridder en Sander van der Streek. Zij missen de seizoensiepening. Etienne Rijen kwam Oer van AZ. Hij is wist van een basisplak in het centrum van de verdediging. En hij had zin aan het begin van de competitie. Ja, het is allemaal leuk. Voorbereiding, hebben we ook wedstrijden gespeeld. En hebben we met heel veel plezier gedaan en heel veel inzet. Maar ik ben wel blij dat het weer begint. En jouw maatje in het centrum lijkt eindelijk bekend te zijn, hè? Nou ja, dat is eerst nog morgen afwachten, maar ik heb wel een vermoeden. Maar, ik ook. Ja, dat denk ik ook wel. Maar ik weet niet of de trainer de opstelling al heeft bekendgemaakt. Dus dan moet je aan hem vragen. Maar ja, ik heb wel een vermoeden inderdaad. Ja, nou, ik ga ervan uit dat het Lucas Bijker wordt. Laten we daar nou eens van uitgaan. Jullie staan hier nog druk te praten, te redeneren met jullie trainer aan de slot. Waar gaat dat over dan? Nou, het gaat over wie er morgen eventueel zou kunnen spelen. We hebben natuurlijk ook een speler erbij gekregen, Mokotjo. En waardoor het misschien veranderingen zou kunnen hebben voor de spitspositie. En nou, wat kleine dingetjes door te nemen van wat de kwaliteiten zijn van hun aanvallers en de mindere punten. Ja. Goed, die oefenperiode zit erop. Jullie zijn ongeslagen in de oefenperiode. Dat zegt eigenlijk helemaal niks, hè? Of toch wel? Nou, het is wel lekker. Ik bedoel, ik heb ook wel eens uitslagen gezien van andere ploegen. Dan denk ik, ja, dan sluit je toch vervelend zo'n wedstrijd in de voorbereiding af. En ik bedoel, wij hebben goede resultaten neergezet. We hebben veelal tegen Jupiler League clubs gevoetbald en amateurs. En één echte gaabede was natuurlijk PAOK, ja. Saloniki. Maar ik ben wel heel blij dat we ongeslagen die voorbereiding zijn doorgekomen. Ja, maar dat doet misschien ook wat met je, dat snap ik wel. In die wedstrijd tegen PAOK Saloniki, dat was een wedstrijd. Hè? Er stonden kerels in het veld. Daar kon je jezelf testen. Ja, inderdaad. Er was ook een tactisch spel. En daar werd natuurlijk was het een ploeg uit een ander land. Die speelt heel ander voetbal. Dus het was echt schaak af en toe. Maar ja, daar zag je wel het verschil inderdaad met een Jupiler League club. Jullie spelen tegen de nummer 3 van vorig jaar. Je mag het een pittige start noemen. Ja, absoluut. Dat is ook zo. Twente thuis en dan Vitesse uit. Het zijn niet de 2 makkelijkste wedstrijden. Maar ik denk ook dat Twente... Tenminste, vorig jaar bij AZ vonden we het niet fijn om hier naar Cambuur te gaan. Dus ik denk ook dat Twente dat niet vindt. We hebben toch heel veel goede resultaten hier vorig jaar neergezet thuis. Dus voor hun zal het ook een lastige wedstrijd worden. Ja, het is gelukkig dat het thuis is. Want dat publiek dat staat te springen van ongeduld. Die wil jullie zien. Het gaat morgen een heksenketel worden waar jullie je voordeel moeten halen. Ja, daarom wou ik zeggen, laat maar komen. En ik heb er alle vertrouwen in. Goed, je zegt het zelf al, dan Vitesse. Het is wel een pittige start. Vorig jaar is er namelijk niet 1 uitwedstrijd gewonnen. Dat moet dit jaar wel eens een keer anders, toch? Ja, dat vind ik ook. Daar hebben we het al heel snel over gehad in de voorbereiding. Dat het absoluut anders moet. En zeker omdat het verschil zo groot is tussen uit en thuis. Een aantal keren vorig jaar wat ik gezien heb ook net niet even dat geluk gehad. Wel goede resultaten gehaald tegen topploegen uit. Ja. Maar ik zou het wel een hele kwalijke zaak vinden als we dit jaar geen uitwedstrijd winnen. Okay. Nou, morgen eerst de boel op een kop zetten hier. Dat gaan we zeker doen.
expected the world, but it flew away from her reach, and the bullets catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy, the wheel breaks the butterfly, every tear a waterfall. In the night, the stormy night, she closed her eyes. In the night, the stormy night, away she flies. A dream of so lying underneath those stormy skies. She said, oh, I know the sun was set to rise. This could be paradise. Paradise van Coldplay. En wij gaan weer even naar het wetter bij de Lemmer. Want het wie een mooie street, in Roener een beetje vooruit. Dat wie de vrouw, de girl power uit Frencher. Ja, dat wie vrouwtje Ozinga Meijer. Alleen nog, er gebeurde nog volle meer. En Aukje die stapte onboord, of die gong op ziek naar Robert Jong. We hebben even het wedstrijdwetter verlitten en ben even de haven van Lemmer ingang. Het thuisplak van het scootsie van de Lemmer. Robert de Jong zit ik naast. Op de Frisia, het scootsie. Je hebt verliet het wedstrijdwetter. Wat is er gebeurd? Ja, nou bij de gate beneden ik twee man op boord. En ja. Hoe gebeurde dat? Nou ja, daar kwam een dikke sneer wien aan. En we gingen de lood al wat schepen steen en er kwamen twee andere schepman op dat stuit. Die gingen de jubbelt kant kozen. En ik kwam op je zou. En ja, we konden net via de Del sturen. En dus ik, nou, die schepen vrij varen. Nou, toen wou ik naar Del. Nou, er kwam nog een schip aan de wien op. En toen weer een tweede schip. Die ging ik om die beneden, om die jubbelt gateboy heen. En toen stuurde ik eigenlijk al, ja, Safir, wie ik al dicht, zat dicht wie ik bij de gate kwam. Toen kook ik de jonge Rijn, ik moest hem heen als ik boven op een jonge Rijn zitten. En dan, ja, en die jongens, ja, die konden de loten er net uit krijgen. Omdat die sas kep met de sas weer in de verden hing en ja, dan krijg je hem net. En toen hing ze hem dan de loten los van dek en ze zonden hem omdraaien en toen flapte er en ja, toen kwam man op boord. Ja, dan is het gebeurd. Ja, ja, dan is het gewoon over. Ja, je hebt ze gauw oppikken kunnen. Nou, het schip hebben we in de wind draait, motor staat en hem stillijn. En toen kwamen er een paar bootjes aan van het comité en die hebben ze aan boord gebracht. Wat een domper. En je lijn ik al net mooi. Je lijn al 4 achterom. Het is net je daai. Nee, absoluut net. En juist ik al net dat ik weet het net, maar dit is wel heel erg dit. Ja. Ja.
Want je hem lezen, je hem steen echt helemaal onderaan ongeveer. Nou net. Ik steen nog een paar puntjes los van degradatie. We zitten nog in de safe zone, maar we moeten hier en daar... we moeten alleen een werkje. Dat is wel heel... wel heel erg. Hoe lang bist u als skipper in de IFK? Van de skipper vanaf 18 jaar. En we varen vanaf 3 jaar met dit schip. En ik zelf vaar al vanaf 89 vaar ik mee in de IFK. Een echt liefhebber dus? Ja, absoluut. Ja. Wat is dat dan? Ja. Waarom maakt u elke keer weer mooi doen? Ziekte, hè? Ja, mij zijn skipvaren, nou, dat is het mooiste wat er is. Ja. Dat weet ik niet. Nou, dat is het mij. Lees mij eens ik nou eens uit. Nou, als er mij zo'n skip op het water zit en met zo'n bonk ijzer onder in kont en een bonke tuur erop en dan zag je het rood water vliegen. Dat is gewoon schitterend. Zo zielig vind ik schitterend. Mij wat verbood ik. En dat is zo lang mooi. En dan bist hij in die, nou, dan zit weer even in de A's, dan zit weer even in de B's en dan is weer even omheen en dan weer naar beneden. Hoe kan dat? Waarom is net meer omheen, zeg maar? Ja, wij leidt dat aan. Het is zo een redelijk beperkt schip en vooral in het verre windvaart. Nou ja, dat hij me geen kent. Zo gauw het een gate in leidt, dan hebben wij het moeilijk. Misschien hebben we ook wel een gatefobie, hè, maar misschien is dat het ook wel. Maar ja, dan heb ik wel moeilijk. En we vaar ik mijn spul van 8 jaar oud nou en een vak van 6 jaar oud. En dan merk ik gewoon dat het vooral zoals juster met het wisselende waar, dat er een vlaag komt minder wien en dan hebben wij het moeilijk. En nou ja, dan vaar je dingen hier ver in de B en het hier erop weer een beetje in het achteraan van A. Maar er moet dus nog even wat gebeuren, wil je mij naar huis blowen? Ja, er moet nog even wat gebeuren, ja. Maar ja, we werken eraan. En, maar ja, dan moet je net zulke dingen hebben, want er is helemaal niks aan. We zult mooi zien. Succes, man. Ja, tegen dank. Oké. Ja, en wat wordt het mooi, een prachtige dag. Dat kan net missen, al die toppers zat dicht bij elkaar. Ja, fantastisch. Het wie bij de SKS al spannend. En dit is toch van nevens mij nog een tikje spannender met zoveel kandidaten voor de titel. Nou, we gaan naar de studio, want in de studio zit een gast van u, Alan Hoekman. Een muzikale gast. En het gebeurt net vaak dat wij hier groupies in de studio hebben, Alan. Leuk, hè? Ja, waar is de mijn naam? Sorry, waar? Wie heb je meegenomen? Nou, Eloise en Malou. En die volgen mij altijd via de social media. En die zijn bij veel optredens te zien altijd. En nu zijn ze er ook als verrassing volgens mij. Dus dat is superleuk. Ja, ze hebben het dus vregen. Nou, we zijn kom er lekker bij. We praten aan ze mooi in. En wat hem nou zo speciaal maakt. Nou, ik zeg nou, ik denk ongeveer wel dat ik dat begreep. Maar hij kreeg heel mooi jongen. Nederlandstalig. Ja. Komst uit Drachten, best 23 hier. Best al geregeld bij Willem West hier in de studio. Klopt. En nou dus bij Simmeren Friesland. Wat voor noemen dorst? Ik ga beginnen met een liedje die ik vorig jaar heb uitgebracht. Zeg maar ja en geen nee. Ik zou steeds begin maar. Goed. Af van mijn werk en stapte uit de bus. Daar zag ik jou tussen al die mensen. Ik drong er tussendoor, omdat jij daar bleef staan. Ik wil zo graag, als het kan, samen met jou gaan. Zeg maar ja en geen nee, en ga met me mee. We gaan genieten van het leven. Je zit in mijn hart en je zit in mijn hoofd. Je staat voor alles waar ik in geloof. Zeg maar ja en geen nee, en ga met me mee. Jij bent de liefde van mijn leven. Waar ik ook ga, is alleen maar met jou, omdat ik zoveel van je hou. Ik sta hier naast jou. Het kan niet mooier zijn. En ik zweer, want jij hebt mij betoverd. Ja, wonderen bestaan als ik jou zie gaan. Jij bent een team om te zien, wil je met me gaan? Zeg maar ja en geen nee, en
ga met me mee, we gaan genieten van het leven. Je zit in mijn hart en je zit in mijn hoofd. Je staat voor alles waar ik geloof. Zeg maar ja en geen nee en ga met me mee. Jij bent de liefde van mijn leven. Waar ik ook ga is alleen maar met jou, omdat ik zoveel van je hou. Wow. Zeg maar ja en geen nee, zeg maar ja en geen nee. Zeg maar ja en geen nee en ga met me mee. We gaan genieten van het leven. Je zit in mijn hart en je zit in mijn hoofd. Je staat voor alles waar ik in geloof. Zeg maar ja en geen nee en ga met me mee. Jij bent de liefde van mijn leven. Waar ik ook ga is alleen maar met jou, omdat ik zoveel van je hou. Waar ik ook ga is alleen maar met jou, omdat ik zoveel van je hou. Van je hou, van je hou. Nou, applaus dames, kom op. Ja, ze zetten al maar de telefoontjes, foto's van op de muis. Maar ik vind het echt heel knap allemaal. Want ja, dan zit je nou trui op een bank. Ik zit je naar de zien. Er zit nog een paar mensen achter het schermpje. Het binnen maar een peer. Maar hoe spannend is dat voor die peer? Is dat spannender dan voor toezenen op een pub? Ja, dat is, heel veel mensen vragen altijd van, joh, wat eng als je voor zoveel mensen optreedt. Maar ik vind het eigenlijk veel enger. Ja, dat dacht ik wel. Ja, maar dat is het fantastisch. Een lekker nummer. Dit binnennoemers die zag ik ergens in een kroeg. Nederlandstalige muziek of een festival op een plein. Waar spelen ze? Ja, waar niet eigenlijk. Het is echt door heel Nederland in kroegen, clubs, discotheken zo nu en dan. Bruiloften doe ik ook wel eens. Maar ook inderdaad de grote pleinfeesten. Feesttenten, dorpsfeesten, heel veel. Nou, wat is het laatste dorpsfeest hier in Friesland West had? God, moet ik even denken. Balkbrug, volgens mij. Ja, dat zoek in, hè? Dat heeft ook feest. Ja. En hoe lang spelen ze dan? Dat is wisselend. Het is dan voor bijvoorbeeld 1 keer een half uurtje. Doen we gewoon een setje. Maar het kan ook avondvullend. Dus echt 4 uur durend programma met muziek en optredens. En wat vies er zelf het leukst? Ja, het is heel wisselend. Want avondvullend doe je vaak in de kroegjes. En de half uurtjes doe je meestal op de grote pleinen. En kroegjes hartstikke leuk. Maar de pleinfeest vind ik ook geweldig. Dus maar net naar de omstandigheden, hoe de omstandigheden zijn. Oké, nou, dan verzwaar is het voor u de muziek. Hier in Simmeren, Friesland. Hoeveel platen, hoeveel versjes is voor u dan? Zoals ik begrepen heb, gaan we er nu eerst 3 doen. En dan nou, we zullen wel hoe het laten we nog even zien. Ja, oké. Bedankt. Ga maar even lekker zitten. Ik maak je een cocktail voor die, of titel door dat. Ik weet nou even net waar het is, maar... Wat een service. Ja, dat is goed, hè, voor de keel. Ik krijg even een lekkere cocktail van Simmeren, Friesland. Je vais te raconter l'histoire fausse qui faut d'un gars qui voulait changer l'histoire. Faux, c'est faux. Il était fils d'un militaire et né dans un canon. Sur sa brassière, il y avait déjà des galons. Un homme de guerre, c'est pas la moitié d'un con. Et allez, oh! Un petit coup de Marseillaise. Oh non! Un petit bout de la Madelon. Sûrement pas! Vive l'amour à la française. Et vive la France et la Corrèze. Tout finit par des chansons. Moi mon gars, je veux pas changer l'histoire. Je veux rien changer du tout. Je laisserai rien de rien dans les mémoires. Mais je m'en fous. Oh, oh. Reggae, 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 reggae. Oh. Reggae, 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 reggae. Oui, je m'en fous. Il épousa un jour de gloire. Faut ce qu'il faut. Demoiselle nommée Victoire. Trop c'est trop. Elle était fille de légionnaire, d'ailleurs elle sentait bon. Devant le maire, la belle n'a pas dit non. Elle était fière d'être la moitié d'un con. Allez! Un petit coup de Marseillaise. Ouais, tiens. Un petit bout de la Madelon. Vive l'amour à la française. Et vive Paimpol et ses falaises. Tout finit par des plongeons. Et moi mon gars, je veux pas changer l'histoire. Je veux rien changer du tout. Je laisserai rien de rien dans les mémoires. Mais je m'en fous. Oh, oh. Reggae, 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 reggae.
mais je m'en fous. Voici la fin de mon histoire. Faut ce qu'il faut. Bien sûr, c'est difficile à croire. Trop, c'est trop. Un jour au cœur de la mitraille, un boulet de canon. Dit is Ring-a-Ding van Michel Fugain. Ja, we houden hier mooi op met dit versje, want we moeten aankondigen van het ijs. Ondazen. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de pensioendealers Haima en Hilkema. Dambeton. Verschillende soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ook voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. Iernij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del. Onder de Spiekerboor in Akrum. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. Nou toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, mat voort. Nou met kwartingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaaternieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Hey, wintersporter. Een jachthaven dicht bij Hoers en rap naar de Ierselmaat naar de Nije Sloers. De Kuilaard is het perfecte stee voor Lietse en Gruttemoorten. Min waar, ontdekt zwembad en orenluxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaard.nl, Koudem. Het idee is dat Smilecore sterker best. Dat er iemand is als verder was. En het mooie als Jost wat mogelijk is. En Smilecore om van de simmen te genieten. Om van alles te ondernemen. Milecore sterker in Friesland. Rabobank. Bakboord voor een pensioen van Hilkema en Haima. Milecore sterker. Rabobank. Sponsor van het FK Vierliappen in Weesum. Omroep Friesland. Het is Jelve Vieven. Nijs uit Binnen- en Boetenland. Goedemiddag. Amerika is begonnen met het bombarderen van strijders van de islamitische terreurgroep ISIS in Irak. De Amerikaanse luchtmacht heeft met een precisieaanval een stelling in het noorden van het land aangevallen, vertelt correspondent Wouter Zwart. Het gaat om F-18 gevechtsvliegtuigen. Die hebben om 1:15 Nederlandse tijd een artillerieeenheid van ISIS gebombardeerd. Dat gebeurde bij de Koerdische stad Erbil. President Obama gaf gisteren toestemming voor de aanval om Amerikaanse militairen en gevluchte christenen te beschermen. Er zouden bij de aanval honderden ISIS-strijders zijn omgekomen. De mensen die in Oekraïne de ramp met vlucht MH17 onderzochten zijn weer terug in Nederland. Iets na 3 uur landen ze op vliegbasis Eindhoven. De repatriëringsmissie bestond uit 135 onderzoekers uit Nederland, Maleisië en Australië. Er is nog een kleine ploeg in Kharkov in Oekraïne achtergebleven, zegt verslaggever Mark Robin Visser. Hij staat bij het gelande toestel.